we samen, want dat is het mooiste wat er is. En we zijn hier samen. Hoe goed is dat? Hoe gezellig. Het was hier binnen 1,5 uur uitverkocht. Niet te geloven toch? Ik mag wel even een applaus voor u geven. Nou, dus ik sta hier dan weer met mijn twee heel lieve hofheren. Jos en Rob. En nou, zijn eigenlijk niet zoveel veranderd in die jaren. Valt eigenlijk niks tegen, moet ik zeggen. In 2020 stond ik hier voor het laatst. Ja, niet voor het laatst, maar toen stond ik er voor het eerst. Maar al die leuke Monieken, weten jullie dat nog? Dat was echt een hilarische avond. En die gaat wel de geschiedenisboeken in als de meest leuke onthulling, denk ik. En ik weet niet, zijn die Monieken hier toevallig weer allemaal aanwezig? Het kan best zo zijn dat jullie nog eens op moeten komen draven direct. Dus, opletten, hè? Maar goed, het is inmiddels 2023 en we kunnen er weer vol tegenaan. En in het bijzonder wil ik hierin echt alvast het bestuur van de Haaikneuters enorm bedanken voor al hun inspanningen in de jaren hiervoor, waarin alles anders dan anders was. Maar zeker in dit carnavalsjaar hebben ze een geweldige start gemaakt, want 11e van de 11e is ook weer een nieuw, helemaal in het nieuwe leven ingeblazen. En hoe? We hebben een super bierkantus gehaald bij de kneut. En daar is nog heel lang over nagepraat. En voor degenen die er niet bij waren, je hebt het gemist. Volgend jaar weer een kans. Nou, ik heet jullie hier allemaal van harte welkom op deze speciale Comedy Night. En nou zie ik jullie denken, Comedy Night, best even een rare naam. Maar goed, ja, alles wordt tegenwoordig duurder, hè. Dus zo ook de naam voor eigenlijk een ouderwetse sabbelavond. Waar alleen maar heel veel gelachen wordt om onzin dat verkocht wordt door onze lokale comedians. Alle sabbelaars, van harte welkom. En zet hem op, want wat hebben we het gemist. Ook de burgemeester en wethouder met partners, van harte welkom vanavond. Veel plezier. Ook wil ik de Somsband welkom heten. Zonder jullie zou het soms heel anders zijn, soms ook niet. Maar liever hebben we jullie er altijd bij. Want jullie brengen altijd de juiste sfeer. En waar hebben we het gemist? Daarnaast wordt alles weer op beeld vastgelegd door onze vaste cameraman Walter. We hebben onze vaste geluidsman Jos Rovers. En onze fotografe Sylvie Verheijen. Ook jullie hebben we gemist. Kortom, want ik ga het niet te lang maken, want er staat zoveel op het programma. De avond kan beginnen. We hebben er heel veel zin in, dus laten we eraan beginnen. Ik wil jullie nu graag voorstellen aan, want die hebben we ook heel erg gemist, onze MC van deze avond. Ik moest het allemaal van hem zeggen van tevoren, hoor. Dat heeft hij gevraagd aan mij. De one and only, the most famous man from Udekoten en omstreken, Mr. Joris Teeuwers. Dankjewel, goedenavond allemaal. Monique, ja, voordat je gaat zitten, wil ik heel even tegen jou zeggen. We hebben dat niet helemaal afgesproken zo. Hier komen 8 Monieken. Nee, dat gaan we niet doen. 4 jaar geleden hebben we jou hier onder het toeziend oog van, ik denk ongeveer iedereen hier officieel tot de prinses van Haaikneutsland mogen kronen. Dat was een mooie avond, heb je zelf ook al gezegd. Dit jaar heb je aangegeven dat het het laatste jaar is van de 4 jaar, waarvan ze er 3 mag declareren. Het is niet anders. Wat ik wel kan zeggen is, je hebt het fantastisch gedaan. We zijn ontzettend trots dat wij jou als prinses hebben gehad. We wensen jou natuurlijk in dit laatste jaar een fantastische laatste carnaval als prinses. Zonder zorgen.
Het enige wat wij jou als sauwelploeg, om het zo maar te zeggen, willen geven, is het mooiste cadeau wat je iemand kunt geven. Dat is hopelijk een gulle lach op jouw gezicht deze avond. Dat is ook het goede kopste cadeau. Daar realiseren wij ons ook, maar... Dus Monique zou zeggen, ga lekker zitten en geniet van deze avond, dames en heren. Onze eigen prinses, Monique! Ja, ik mag het vanavond voor jullie een beetje aan elkaar proberen te praten. Alois zit nou al op de verkeerde plek, zie ik. Ja, als we het toch over Monique hebben. Ze heeft natuurlijk 4 jaar lang het hier geregeerd. Met zachte hand, kan ik wel zeggen. Maar in de laatste jaren is er ook bij Monique best wel wat veranderd eigenlijk. Ja, Monique die heeft ook in de laatste paar jaar, na 31 jaar, een carrière switch gemaakt. 31 jaar, dat is meer dan de helft van haar leven, heeft Monique als doktersassistente gewerkt. 31 jaar kropen de mensen bijna soms meer dood dan levend over de drempel van de dokterspraktijk waar ze werkte, waarna Monique vaak eigenhandig hemel en aarde bewoog om iedereen terug lachend en wel de deur uit te sturen. 31 jaar lang lief en leed. En wat doet u nou als volgende stap in uw carrière als doktersassistente? Dames en heren, ik weet niet of iedereen het weet, maar Monique werkt vandaag de dag bij een natuurbegraafplaats. Het is niet altijd succesvol wat je deed natuurlijk, hè? Maar het was altijd ontzettend dankbaar werk. Zij is ontzettend dankbaar werk. Ze had nog nooit iemand horen klagen. Ooit. Zo'n paar schoonzonen van, kan dat gat niet dieper? Ja, nou, dankjewel, Staf. Staf een vaste waarde al meer dan 120 jaar hier. Applaus voor Staf, jawel. Monique de Leven is, zei ze zelf tegen mij, veel meer in balans dan van tevoren. Veel meer in balans. Monique ervaart bij de Hoevens, want daar werkt ze, de rust en de vrede, de sereniteit, het waaien van de wind door de boomblaadjes. Vind je prachtig, hè, Monique? En aan de andere kant van het universum, de Rob Schellekes. Een mooiere balans kan er niet zijn. Rob Schellekes, bekend van mestband.nl. Wie niet weet wat het is, een mestband is een band die transporteert mest. Rob heeft daar zijn eigen versie op gemaakt, speciaal voor het nieuwe werk van Monique. Asband.nl. Het is exact hetzelfde apparaat. Die band draait alleen wat harder voor een gelijkmatige verdeling van de assen van uw dierbaren. De hoek is iets steiler omhoog en er zit een windvaantje op. Want niemand wil schoolmoeder terug in de nek hebben natuurlijk. Hè? Ja. Nee, maar goed, na 2 jaar inderdaad, het voelt ook weer een beetje voor ons als helemaal opnieuw beginnen. En we hebben daarom ook... een paar nieuwe sauwelaars, dus het is echt een nieuw begin voor een paar van ons. Maar er is eigenlijk nog meer nieuw bloed op andere vlakken. Zo hebben we ook namelijk vandaag in ons midden het nieuwe politieke kanon van Ulicoot. Ons licht in duistere dagen. De frontman van fractie Ulicoot, ik weet niet waar staat hij. Daar zit hij, gaat even staan, dames en heren. Jannes Kusters in de house. Dat is zo mooi, hè? Jannes is nieuw bloed, want hoe oud ben je nou? 15, 16? Maar Jannes, dat is echt waar. Jannes heeft een oude ziel. Want als Jannes wat zegt, als Jannes praat, dan zegt hij ook wat, zeg maar. Nou, dat is echt, ik zou zeggen, echt, ga zo door, Jannes. Want wie weet, over 30 jaar ben je net als Alois. Doe dat maar eens na, jongen. Maar goed,
natuurlijk ook een hartelijk welkom voor onze burgemeester, Marian de Hoon-Velenturf. Blijft een prachtige naam om te zeggen. En aan uw linkerhand. Dat is Janneke van der Laak van GroenLinks. En Janneke is zo links. Dat begon op de basisschool, toen wil ze per se links leren schrijven. Ik kan het ook, ik doe dat met rechts. Maar... Janneke die gaat liefst op autovakantie naar Engeland, gewoon om links te kunnen rijden. De vent leren kennen op Tinder, onder het filterke linksdragend. Dus ja, welkom Janneke. Ik hoop dat je nog even blijft. Waar waren we? Het ging tot nu toe best goed uit mijn hoofd, vond ik zelf. Oh ja. Voor wat vanavond betreft is iedereen bekend met de term woke. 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 Ja, nee? Woke, dat wil zoveel zeggen als dat je, waar je goed bewust bent van alles wat er om je heen gebeurt. En dat je ook, als het gaat over minderheden, daar heel netjes over uitlaat en geen ongepaste opmerking over maakt. In principe. Ja, dat is een beetje wat het is. Een voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld het slavernijverleden. Dat is best een zwaar onderwerp. Maar het blijkt dus dat vroeger hier al ons werk voor ons gedaan. Vandaag de dag moeten we allemaal zelf doen. Maar we hebben dus mees ooit opgehaald, het lekker warm land. En die word je er helemaal niet. Dus dat waren geen slaven, die waren tot slaaf gemaakt. Dus als je het niet wilt, dan ben ik een slaaf. Ik ben tot slaaf gemaakt. Dus ik vind dat we dat hier vanavond in de ton ook zo moeten behandelen, over minderheden, dat je daar goed mee om moet gaan. Dus vanavond alleen maar en uitsluitend grappen over dat kamse gemakte. Dat is belangrijk. Dan gaan we er bijna beginnen, maar niet voordat ik onze golden ticket winnaar, wou ik zeggen, maar dat is eigenlijk eigenaar, even wil benoemen. Dames en heren, het 111ste kaartje wat we verkocht hebben is in handen van niemand minder dan Martin Boeren daar, dames en heren. Applaus voor Martin, jawel. Gefeliciteerd, jongen. Graag gedaan. Martin is in september getrouwd. Misschien is dat ook wel applaus waard, toch? Of... Ja. Was het een goed feest? Ja? En is je vrouw er ook bij, Suzanne? Ja, ze is erbij, ja. Huwelijksreis gehad? Huwelijksreis, ja. Was leuk? Ja, vond jij ook, Martin? Ging wel. Oké, ja, leuk. Fijn dat ze op één lijn zitten. We gaan eraan beginnen. Ik denk dat we de eerste naar voren gaan halen. En daarvoor, even belangrijk, moeten we ons in gedachten even de digitale tv aanzetten in ons hoofd. En afstemmen op RTL 4. Lukt dat bij iedereen? Jan van Beek, niet allemaal op Marktplaats nou zitten. Ed Floren zit nog op heel Holland Bakt, NPO 3 zie ik. Niek Jacob zit nog help, mijn man is klusser. RTL 4, dames en heren, daar gaan we afstemmen. Want ik ga even een programma aankondigen. Zijn we er? Ja. Neem je de oude zooi mee direct. Dames en heren. Welkom bij de ontknoping van de Masked Sauwelaar. Wekenlang is de spanning opgebouwd en passeerden vele namen de revue. Was het Dennis G. Verwij die onder het masker zat? Was het Martin Boeren? Ingrid Boeren? Of was het toch Esther van Dirk? Maar ondanks de vele aanwijzingen werd zijn of haar identiteit nooit geraden. Maar vanavond gaan we erachter komen wie er achter wie er schuilt achter het masker van de Masked Sauwelaar. Dames en heren, een keihard applaus. En ga er alstublieft van staan voor onze finalist van de Masked Sauwelaar.
eerst even een notitie aan iedereen hier in de zaal. En ook een tip van mezelf. Niet met John Tielman praten over die saal als je gezopen hebt. Want dan staat hier ook. Nee, dat drink ik niet. Zoete witte wijn. Dank u. Nou, mijn idee was om als de masked solar te gaan, zoals je ziet. Om het een beetje spannend te houden. Daar hou ik wel van. Daar had ik vergelegd aan die andere solaars. Aangezien dat er nogal wat zeveraars nieuw waren en een poging tot deze prachtige ton wilde wagen. Maar die oude bekende, nou ja, die oude, die hadden zoiets van, doe maar niet. Ja, lap, dat ging helemaal niet idee. Maar mijn idee om hier safe met mijn masker op dat podium te staan, meestal wordt zoiets tegen jonge meisjes verteld, je weet wel, bij bescherming voor uw eigen, de eerste keer. Nou ja, die periode ben ik al even gepasseerd. Voor die mensen die hier niet uit Ilico te komen, en dat zijn er best wel een stel, want die bouwgrond hier in Ilicoten, die is voor de starters niet te betalen. Best grappig, hè? Ja. Ah, lekker. Nee, zoete. Ah. Verret dan. Maar ja, die bouwgrond hier in Ilicoten is voor die starters niet te betalen. En die starters hier in Ilicoten, die zijn nog steeds startend. De jong volk uit Ilicoten gaat ergens anders naartoe. Martin, het teleur was het, hè? Eentje knorren. Originele haaikneuters blijven er niet veel van over. Maar ja, iedereen die hier wel is, van harte welkom. We gaan er een leuke avond van maken. We zullen het maar gauw vertellen. BH'tjes, daar gaan we het over hebben. Je weet wel. Bekende haaikneuters. Het was corona, dus als het goed is, heeft iedereen in zijn bubbel gebleven. De lessen tijd dan toch? Corona had beter in Las Vegas kunnen beginnen. Wat happens in Vegas, stays in Vegas. Maar dan hadden wij ons prinses carnaval en ons mesband.nl hier ook niet gehad. Dan is het ringetje erom gegaan, toch Rob? Ja, ja. Oké. Okay. Corona, best wel wat maatregelen. Je kon nergens naartoe. De kroeg was dicht. Dan zette zelf maar een kroeg in de achtertuin, toch Ad Verhoeven? Een hoop maatregelen waar niemand blij van werd. Die mondmaskers. Voor sommigen was dat een reden om klanken te bedekken. Die kunnen zelf een bekend BH'tje invullen. Ja? Nee? Oké. Okay. Ja. Misschien is dit ook de reden waarom ik met die masker nou opsta. Het wordt geen hashtag MeToo-avond, ben maar niet bang. Ik sta voor mezelf in. Wat die mannen sabiet in die ton hier gaan vertellen, dat weet ik niet. Hè? Daar sta ik niet voor in. Ik ben meer van puur natuur. Niet te veel poespas. Niet volgespoten of weet ik het waar. Voor mij is het meer a little and not a lot. Ja. Een goede anderhalve week geleden, voordat dit spektakel begon, kreeg ik een telefoontje van onze pa. Ik ben net in het bekendste café, restaurant, huiskamer van Ilicoten geweest. En daar heb ik gehoord dat jij meedeed aan die sauwelavond. Dat weet ik ook niet, hè? Ik zeg, ja. De enige die dat wisten, waren die sauwelaars zelf.
Dus, een van die zeevrijers heeft te veel lopen lullen. Hebben ze nog iets gedaan met dat ding, maar toch. Heel mijn nek naar de Filistijnen, hè? Ja, en dan? Dan staat hij hier in die ton, hè? Terwijl de halve luke toen al weet waar ik ben. Of toch niet? Ja. Nou ja, bij deze, wie zit er dus achter de masker? Soms ben tromgoffel, ja? Nee? Nou, daar mag op gedronken worden, toch? School. Nou, terug naar die BH'tjes. Daar hebben we het toch al over, hè? Bekende haaikneuters. Alle gekheid op een stokje. Heel die corona, dat was echt niet niks, hè? Voor velen ook een manier om iets nieuws te beginnen. Denk maar aan NK Infra. Ja. Beter bekend als Nico Curver. Dat was al grappig op zich, hè? Ja. Al een tijdje bezig met zijn nieuwe baan. Na in de horeca en in het bos spelen toch even iets serieuzer. Hij gaat het wat dichter bij de grond zoeken. Beter om down to earth te komen en hem niet meer zo hoog in zijn bol te krijgen. Of dat het daar wordt. Dat weten we nog niet, hè? Een bekend BH'tje op zich. Peter Jespers. Die verkoopt de hele bende en gaat rentenieren, campers bouwen. Geen idee wat je gaat doen. De heze voordelen, want er is al een tijdje niemand gejept, toch? De leste die flink gejept is, deze die van Spapens. Ja. Yeah. Vind ik echt niet grappig, hoor. Nou, ik kan hier nog een eentje over deur praten, maar ik heb het thuisfront beloofd om het netjes te houden. Ja. Nou, het is me goed dat die van Spapens een beetje met de kraan overweg kan. Die al flink opgeruimd, dat kunnen we wel zien. Hij ook heel wat addertjes onder het gras tegengekomen. En hij is er nog steeds niet klaar. Dus die blijft nog wel even ruimen. Onze eigen Guido D. komt straks misschien nog wel een keer. Vond dat het tijd werd dat pa en ma op dreigen gingen wonen. Ja, ze hebben altijd graag tussen de beesten gewerkt. Dus ze gingen in de stal wonen. En dat is niet omdat die huizen hier te duur zijn. Of dat die bouwgrond er... te duur is, of dat er niet gebouwd wordt. Nee. Tussen de beesten. Nou, die nieuwe woningen hier, als ze eenmaal er gaan, dat duurt even, dan gaan ze ook best hard. Duurt niet lang, en dan staat er al iets. Daar kunnen die bouwvakkers van deze regio nog wel iets van leren. Denk aan een zusklus. Meneer Hille? Van de K? Verhoeven? Nee, dat mag ik niet zeggen, hè, papa. Korbut van de K? Nee? Ja, noem ze allemaal maar op, het zijn er best wel waar. Best veel ondernemers. Ja, of gepakt het aan, hè, zoals een meneer Adams. Wat die daar aan het bouwen is? Is nou een kapsalon? Een kippenhok? Polo Hotel. Weet iemand het? Nee? Okay. Nou, als we het dan toch over die ondernemers hebben, en die hebben best veel in Ulecote. Die mooie kerstverlichting van het afgelopen jaar, weet je zien? Mooi, hè? Ja. Het is alleen jammer dat er een stel van die idioten zijn die dan de boel lopen te vernielen. Ik snap, het is niet zo mooi als die, als dat kersthuis van Anita van Tilburg. Maar toch. Voor degenen die het nog niet weten, die kerstverlichting die wordt gezet door de UFO. En dat is niet zo'n ding waar de lucht vliegt. Dat is de Ulecootse
Vereniging voor Ondernemers. En die hebben best veel in Lulekote. BH'tjes, ja. Oh. Ik heb er al een paar genoemd, die bouwvakkers. Hè, ja. Niet die van een andere regio, maar die ik net een beetje aan het afsnee. Maar die kleine ondernemers in Lulekote, die groeien als paddenstoelen uit de grond. Oh nee, wacht even. Hè. Komt-ie. Asperges, chocola, een melktap, rosévlees, een kapsalon en dan niet dat stuk vlees aan die spies. Ja? Bed and breakfast en nog veel meer. Bezige bijtjes, die haaikneuters. Ja. Snap ik ook wel. Iedereen wil een bekend BH'tje worden. Ja. En anders hebben wij ook niks te lullen voor Hilde je sabel hier natuurlijk. Hè? Dat snapt je zelf ook wel. Nou, sinds een paar jaar kom ik weer bij de Bremerpoort. Kindjes gaan naar school. Ik heb het idee dat er nou meer geleerd wordt als eerst. Het gebouw is groot, met een verdieping. Dat wordt nou echt gebruikt toch, hè, John? Hoe zit hij ergens? Met een lift en een trap, en ja, wordt echt gebruikt. Dat schoolplein, daar konden ook wat tegen. Diversiteit in Ulekoten. Goed toch? Is goed aanwezig. Van onze boeren. Uitstervend ras, zeggen ze, maar... Nou, onze boeren tot onze eigen ondernemers. Van klassemoeder tot loedermoeder. We hebben ze allemaal. Godzijdank. Nee, God. Heeft hij nog een huis in Lulekote? Nou ja, even terug. Als je dan op dat schoolplein staat... Dan zie je altijd van die kindjes wel heel netjes bij de mama en de papa blijven staan. Ja, dat is knap hoor. Die van Mandy doen dat niet. Nee. Nou, netjes bij de mama staan, alles netjes in de plooi. Die van Mandy doen dat niet. Nee. Maar tegenwoordig staan er ook heel wat papa's op dat schoolplein. Diana, Judith, waar zitten jullie ergens? Ja, hoe doen jullie dat? Was jullie geheim? Ik kreeg die van me echt niet zo ver, hoor. Nou, op school hadden van die groepsapps. Keihandig. Ja. Heel pedagogisch verantwoord. Supergoed voor het belang van je kind. Dat is het allerbelangrijkste. Toch? Ja. Nou ja, je krijgt dan van die appjes. Van wie zijn deze handschoenen? Met een fotoke erbij van die handschoen. Krijg je 30 reacties. Wacht even, hè. Ga maar door. Is nog niet leeg. Nou, 30 reacties. Nee, niet van mij. Nee, ook niet van die van ons. Nee. Onze Daan heeft dezelfde, maar die heeft ze nu aan. Met een fotoke erbij van een kind met die handschoenen. Ja. Nee, ook niet van ons. Nee, ook niet van ons. Nee. Nou, op het eind van het schooljaar krijg je een foto met de gevonden voorwerpen. En jawel, die handschoenen zijn nog steeds niet bij de juiste eigenaar. Jammer. Deze vond ik zelf eigenlijk best grappig, maar...
verrassend. Nou ja, je krijgt ook van die berichtjes. Binnenkort heeft de juf weer een activiteit. Wie kan er even helpen? Helpende handjes zijn er nodig. Ja, die handschoen, nee toch niet. Nou ja, de maand later krijgen we weer een berichtje. Wie kan er helpen met die juffrouw? Een maand later kregen we weer een berichtje. Wie kan er helpen met die juffrouw? Zo heel het schooljaar door. Geeft allemaal niks, hoort er allemaal bij. Maar dan val ik onder het type loedermoeder. Ik heb al met die activiteit meegedaan. Voor mij hoeft het deze jaar niet meer, hè? Ja. Nou ja, ik ga zo nog eens een appje sturen. Voor iedereen alvast in de groep 3-4 app. Let op. De Sawelgroep zoekt nog nieuwe leden. Ik ben er klaar mee voor deze keer. Groetjes van de Sawel en de Loedermoeder. Houdoe. Dames en heren, Marga Verhoeven! Daar gaat de loedermoeder, dames en heren. Onze loedermoeder die gaat lekker aan de wijn verder tutteren. En wij gaan lekker door. We houden het gas erop. We gaan door met de volgende die naar voren gaat komen. De volgende die zich aan gaat dienen is eigenlijk helemaal geen nieuw sauerbloed. De volgende die naar voren gaat komen is eigenlijk een grenssuiker. Een grenssuiker die al 188 keer bij de grenssuikers mee heeft gedaan. Al zijn fans zijn vanavond deze kant op gekomen. Hoi, Tanja en Edwin. Leuk dat jullie er zijn. Onze grenssuiker, die al vaak in Balenasso in de tonnetje staan, die staat klaar. Hij is helemaal nog hier gewandeld. En ik denk dat hij vanavond misschien zijn wandelingsje wel even af gaat maken. Hier naar voren. Ik heb het over niemand minder dan Louis van der Bogaert in hoogst eigen persoon als Louieke Buitengewoon. Ja, die is niet gewond, dus ja,
kwam, zeg. Ik was hier in december als Sinterklaas. Ik was hier als Sinterklaas in december. En daarna staan wij. En daar ben ik. Nou ben ik hier, komt hij zelf naar mij toe. Ik moet er weten, hè. Hoho, ik zei komen wandelen. Ik zei komen wandelen van, ja, ze hebben het al gezegd, ik kom uit Baal. En ik zei hier helemaal naartoe kunnen wandelen. En ik moet u eerlijk zeggen, als ik ga wandelen, dan ga ik altijd overkomen. Echt hoor, niet alleen wandelen. Als mijn auto, als ik naar Zuid-Frankrijk ga of naar Turnhout, ik ga je altijd overkomen. Ja, je kunt het ergste maar gehad hebben, hè? Ik kom zomaar even aanwaaien, hoor. Dus ik ben, ik zeg altijd, ik ben Louieke buitengewoon, maar binnen niet. En nou ben ik binnen, hè. Dus ik heb ook altijd van alles bij, als ik ga wandelen. Ik ben er niet. Ik wou eerst eigenlijk niet komen, want... ik heb een loopneus. Ik zie het formaat niet. Het gaat nergens over, maar dat gaat heel de tijd zo zijn, hoor. Dus. Ik noem niet. Hij schrikt groot. En. Elmo heb ik bij voor de sfeer. Hè? Hallo? Jos, hij doet het niet. Jos? Zo, hè? Nou. Ik ben, ik zeg al, ik heb het, ja, ik ga je altijd overkomen. En wij in Baal, in Ulekoot is dat niet geloof ik, maar in Baal, wij hebben niks mee komen. Nee. Wij hebben helemaal niks mee komen. Wij hebben zelfs bordjes hangen, kom ze weg. Is het wel, burgemeester? We hebben niks mee komen, hè? Niks. In Ulekoot wel, dat weet ik. In Ulekoot hebben ze wel eens, maar wij hebben niks mee komen. Maar daarom ga ik ook altijd overkomen, zoals ik al zei. En dan ben ik nog aan het wandelen. En ik loop zo naar kamer. En dan kwam ik Ad Jacobs nog tegen. Ken je Ad Jacobs? Ken ik u misschien, maar dat is een dier met die grote trommel. Ad, je komt er eens even bij staan. Hier. Ja, neemt uw trommel mee, je kan mijn schil. Nee, maar Ad Jacobs, je kent het niet allemaal, maar Ad Jacobs, dat is Ad Jacobs. Applausje voor Ad Jacobs. Ad Jacobs is bekend, die heeft ooit op een camping interdiet gestaan. Dat betekent verboden te kamperen, maar dat wist hij niet. En, maar ik kom dus, we hebben er een beeld bij, maar ik kom dus over Kam, of ik loop zo richting Kam en ik kom altijd twee hele grote honden, twee van die hele grote harige beesten, hè? Klopt, hè? Dat is Idefix en Lubas, zo heette die honden. Die honden die noemen hem Woef. Woef Jacobs. En ik kwam Ad tegen en ik heb een ezelbreusje, zat ik nou te denken, want als ik Ad zie lopen met een groot harig beest, en hij in een trommel bij, dat is het Frank Kooijen. Ik ga je niet over. Zit u bij, hè? Over Janus, nee, dan moet ik nog te veel mee werken af en toe. Louis van Tilburg ga ik het ook niet over hebben. Die staat al veel te veel in de belangstelling. En. Louis die speelt op de schuiftrombone, hè, Louis? Die speelt schuiftrombone, het gaat nergens over. En die speelt schuiftrombone, maar die speelt op. Die speelt op, die speelt niet. Die blaast niet, die speelt op. Dat zei Lonneke, die zei, hij moet hem maar opblazen. Ja.
Maar genoeg over Lieve Tilburg. Maar ik ga dus de kam. Ik vind, ja, ik weet niet wat mijn kam is, maar ik vind het één dyslectisch dorp. Ja, sorry. Dat is mijn mening. Ik vind kam. Ze schrijven kam, maar iedereen ziet dat daar gaam staat, hoor. Dat is zo dyslectisch daar zo, hè. Wisten jullie dat schaamhaar, hè? Schaamhaar bestaat voor 50% uit kam. Dat is niet voor niks, hè? Kunnen ze, zo dyslectisch dorp, hebben ze station, noemen ze het Action. Kan nergens over. Wat zeg jij? Als je de grap naar de rand wilt horen, moet even bij hem zijn, want die vertelt ze naar de rand door. Maar dat geeft niks. Nee, het is gewoon dyslectisch dorp. Bij de Bellevue wilde aanbellen, geen bel te vinden. Nou, Noem het dan niet zo dyslect. Ik vind het zo'n raar dorp, echt waar. Je komt in Kam en dan hebben ze al bakken van Gils. Wat moet die toeristen wel denken? Is dat niet normaal? Hebben ze een winkel die heet Koop? Schrijven ze hem in C. Ja. Volgens mij schrijven ze... Er zit er één heel kwaad. Kijk, kom toch even Kam. Ik ken niks. Nee, ik vind niks. En volgens mij schrijven ze dildo L-I-D-L. Hey? L bedoel ik. Little. Maar ik vind niks. Ze wou les de 8 van Kam halveren. Dan wouden ze de 4 van Kam noemen. Wisten jullie dat in Kam? Hey, ga je even zorgen over Kam. Hè? Dat bevalt goed. Wisten jullie dat in Kam? Hè? Dat ze daar zijn ze niet zo slim, hè? In Kam. Nee, daar hebben ze ooit, les had er iemand een heel goed punt gehaald, of les, dat is al jaren geleden. Heeft er iemand een heel goed punt gehaald, dan vieren ze nou nog, de 8 van Kam, echt. Maar dat is de reden dat ik altijd eerst over Kam gooi. Ook als ik naar Turnhout ga, eerst over Kam. Enfin, ik gooi zo van Kam, loop ik naar Ulekolte. Stop er een auto. En die zei, wilde jij een lift? Ik zei, nee, die vind ik veel te duur. Weet je wat de kost? Een lift. Vraag maar aan Toon Graaf, maar als die een lift bij de Bremerpoort aangeschaft, toch, Toon? Ja, maar ik speel in het eerste van SVU in de volleybal. Niet verder vertellen, anders komen er meer bij, dan moet ik naar tweede, maar daar ga je het niet om. Maar ik weet wel dat Toon Graaf, maar als die gebruikt de lift als... Die gebruikt de lift als oeverruimte. Dan gaat hij dan met zijn zilveren urinoir gaat hij dan zitten speulen. En dan oefen je die in de lift. Ja, ik zei nog, hoe ga je het? Ja, op en neer, zit hij op en neer. Enfin, maar waar was ik? Ik was op de weg. Oh ja, dat was, ja. Dat was op de weg en die een auto stopte. Ik was op de weg naar Ulekolte, op de weg. En toen stopte Will Cox. Die stopte, ja. Ja, maar toen dacht ik nog, Warner Willis is nu weg. Ja. En die stopte en hij zei, ja, wil je lift? Ik zei, nee. Ik zei, hoe heet ga je hek? Want ik wist de hek zo, die ken hem niet zo goed, de Schully. Hij zei, hoe heet ga je Will Cox? Ik zei, oh, we moeten bij die kneut zijn, hè, die Will Cox. En... ik ga je nergens over, maar ja. Afijn, ik wandel een stukje, ik moet wat drinken of ik moet wel ergens slapen, dus ik naar de kettle treed. Maar die is dicht, of niet? Is die al lang dicht, Frans, of niet? Is die al even dicht? Hoe lang is de kettle al dicht? Oh, zo lang. Afijn, ik naar de kettle, ja, dan kon ik niet slapen. Ik denk, nou, dan ga ik daar naartoe. Dan zullen ze zeggen, dan ga ik rechts naar de kneut. Maar, dan mag ik niet meer komen. Ja, je hebt misschien gehoord, maar ik heb daar een auto-ongeluk gehad. Dat is al een paar maanden geleden. Maar toen kwam ik dus met een auto aanrijden. En ik reed nogal hard door het dorp, sorry. Maar er stonden bloembakken met 30 op. En toen dacht ik, nou 30, nog een keer 30, nog een keer 30.
Dus ik rijd daar 90, rijd ik zo richting... rijd ik richting Mil, ik zag Chico lopen. Zeg ik die goed? Ja. Die liep door Chico, Lares, die liep daar zo. En die was er niet blij met dat ik zo hard reed natuurlijk. En die liep dan mee in die mei. En ik raak in de slip. Nou, daar was Chico helemaal niet blij mee. Mij wel. Was dat weer lang geleden waarschijnlijk, maar dat maakt niet uit. Enfin, ik raak in de slip. Ik ga zo over die rode loper bij de kneut. Door de toiletruimte. Door het restaurant ga ik zo de keuken in. En ik hoor met een vriendelijke mens die daar werkt, hè. Dus Godver. Echt. Heel mijn keuken al de gocht. Met je haar de G, hè. Gocht. En heel de keuken naar de gocht. En hoe kom jij hier? Ik zeg, ja, via het restaurant. Toilet zo. De rode loper, heb ik allemaal gehad. Zei ze, hoe kom je hier? Dat is toch niet normaal? Nee, dat niet, maar ik zei, de lachende navigatie. Navigatie? Is het ook een GN, hè? Navigatie? Ik zei, ja, de lachende navigatie, die zei, volg de borden. En... Gezellig, hè? En helemaal groentjes. Zit ook al geen groentjes naar de klote, hè? Ja. Navigatie. Sla rechtsaf. Hele keuken lag ondersteboven de tafels. Het viel me trouwens op dat heel veel ingrediënten die er waren, dat is meel en de potten. En de stelen van de bezems, dat was allemaal van de K. Ja. Van de K-potten, van de K-stelen en van de K-meel. Ja. Die is flauw, inderdaad. Maar helemaal aan de gocht, weet je. Heel de keuken was helemaal... Hij zei, ja, meneer, mijn tafels, alles ligt om. Alles ligt... Navigatie. Probeer te keren, hè. Nou, hij was best goed kwaad en zo, en dat gaat je geld kosten. Dat gaat je geld kosten. Ik zit er niet zo duur als zo eten, hè? Ofwel. Afijn, dan mag ik dus niet meer binnen. Ik heb toen naar, we kwamen de pastorie bij Ad Vertilburg. Ken Ad Vertilburg wel, hè? Die is van de pastorie, toch of niet? Nou, ik heb bij Ad Vertilburg in de klas gezeten. Ik lieg het echt niet met chef Snijders Frans, jij weet het, hè? Jij zat ook bij mij in de klas. En Dre Hendrik zat daar bij mij in de klas. Nou, en iedereen weet, Ad Vertilburg, dat weet ik ook, een fraas. Je moet altijd in de belangstelling staan, hè. Ad. Dus de kaaien lekker, hè. Die woont altijd, nou woont hij met sprookjes, woont hij altijd de hoofdrol, weet je wel. Ja, dat wou ik ook. Maar je woont altijd de hoofdrol. En op een gegeven moment was je klein duimpje. Dat was gewoon de grootste uit de klas. Dre Hendricks, die moest ik de reus spullen, hè? Je kop kleiner als klein duimpje. Dre Hendricks speelde, die had een dubbelrol, die moest ook de zeven dwergen spullen. Ja, sprookje liep helemaal, maar dat was, wij hadden van chef Snijders, hè? Daar hadden wij les, hè? Kennen ook wel, hè, chef Snijders. Daar kregen we les van. Ik lig het niet af, Frans. Nee, maar jij speelde altijd Grietje, hè? Frans die speelde Grietje in het sprookje, dat sloeg nergens op, want het ging allemaal door elkaar rennen, hè. Maar jij speelde Grietje, hè. Ja, daar is ook de term van, hè. Die komt nou pas in me op, hoor. Dus, Frans seksueel, ja, dat was hem. Frans seksueel, daar komt die term vandaan. Afijn, en Ad Vertilburg, weet je wel, klein duimpje, moest je allemaal witte steentjes gooien. Ja, komt jou met kinderkopjes van 1,5 kilo. Ik was echt kwaad, want ik moest die rol ook, weet je wel. Ik zei, ja, maar ik zei, je klein duimpje, die is toch niet kaal? Die heeft toch geen grote neus? Die draagt toch geen baseballpet? Hé? Nee. Afijn, maar in ieder geval, Ad Vertilburg, hij zei, ga maar naar de kluis.
Oh, dat was ook zo, hè, Frans. Dan weet ik ook dat die, hij woont ook niet in de snoepkusken, hè? Nee, hij woont niet in de snoepkusken, hè? Hij woont op Sinterklaas slapen. Dus ik verder, want ja, ik moest toch weer drinken en weet ik veel, slapen eventueel. Dus ik ga naar de kluis toe. En ik ben bij de kluis. En Anita, lachen. Maar nee, ze lacht. Zo, dat was het. Dus ik zeg, ik wil weer drinken op het terras. Dat is goed, zei ze. Zaterdag half uur, dat was ze nog niet geweest. Enfin, ik terug. Nou, toch drinken gehad. Nou, dat was keigezellig op het terras. Echt waar, was gezellig. Het sneeuwde namelijk wel. Je kunt zien dat ik het pas kort geleden geschreven heb. Hè? Want ik noem sneeuw. En dat wist ik vorige week nog niet eens. Enfin, ik op het terras. Ik kreeg wat te drinken. Ik had me zwaaien aan meesten. Terwijl er zaten ook de meesten met een bril op en een cape aan. Gewoon zijn kleren aan. Dan zat ik aan te zwaaien. Zo. Ja, waard het, hè? Ja, en je zat aan te zwaaien en je man zat er ook, en je man. Je bent helemaal niet blij nou, hè, dat je er bent. Hè. Het wordt steeds minder leuk, hè. En Rob zat er ook, die had heel de kroon van de prinses kapot gemaakt. En afijn, allemaal zwaaien. En op een gegeven moment, ik zit dus op het terras en dan komt er een crimineel. Echt, een crimineel en een zware crimineel. Hoog 150 kilo, denk ik. En die jatte mijn fiets. Echt waar. Dus ik pak mijn telefoon en ik gooi zo, bam! Tegen die meester de kop aan. Want toen dacht ik nog, hij is wel telefonisch bereikbaar. Het gaat nergens op. Dus die man die valt op de grond, weet wel, ik er naartoe wil. Ik zijn haan in de duct tape, zijn mond dichtgetaped en zo. En afijn, ja, het moest snel gaan. Dus ik denk, zo'n crimineel, die hoort in een bak. Nou, daar stond toevallig een bloembak. Dus ik heel snel, moest allemaal snel gaan, ik zei het al. Dus ik en dat Theo's, want dat wist ik, die had een heftruck. Dat heb ik helemaal niet nog gegaan, is dat wel? Theo's. Maar ik wist trouwens niet dat ze bij Theo's, daar hebben ze heftruck, maar ik was daar nooit binnen geweest. En ik dacht altijd dat die hele hoge garages hadden. Zo. Dat die vrachtwagens op de achterkant zo geparkeerd waren. Maar dat is blijkbaar niet. Maar ik dus terug, met die heftruck, ik die zware crimineel op die bloembak. En dat is ook helemaal niet, want er staat helemaal niks in. En er staat dat er 30 in zitten. Hè? Ik heb van straks gekeken, ze hadden geen neen in. Maar ja, hij ligt in die bloembak. Ik pak mijn fiets. Ik zet mijn fiets rechtop. Ik is ook witte niet. Trink, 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 trink. De politie bellen. Trink. Ik denk, ik bel de politie. Trink, trink, trink. Nou, afijn, ik zet die. Ik kijk zo eens goed. Naar die fiets. En toen dacht ik. Dat is mijn fiets helemaal niet. Sterker nog, als je goed opgelet hebt, ik was te voet. Je moet wel opletten, dames en heren. Dus ik. Ja, John, het gaat nergens over, hè. Afijn, ik dus verderop, ik ga verder. Ik denk, dat wil Thomas Adams toch? Of niet met die fietsen allemaal, hè? Want die is vader geworden, toch? Thomas. En ja, ik krijg daar een heel mooi vrouwtje, maar dat mag niet meer van de wet. Hoe die aan dat kindje is komen, dat maakt ook helemaal niet uit. Nee, dat gewoon. Ja. Je moet er zelf maar bij denken. Enfin, Thomas Adams, ik denk, nou, dan krijgen we een bak koffie. Ik ken die ook, hè. Die is van CDA, hè. Christendemocratische Adams. En ik denk, dat krijg ik wel wat te drinken. En ik denk, weet je wat. En nou, toen heb ik wat. Want deze is een grote jongen, hè. Ja, dat is een grote jongen. Ik heb gehoord dat hij. Dat hij de pomp heeft gekocht in Bal. Ja. Ja, dat moet ook wel met zoveel fietsen, hè? Dat moet ook wel een pomp hebben, hè? Ja. Hij was ook. Hij heeft zijn kleine, voor als hij 1 wordt. Dan, of ik weet trouwens, is het een meisje of een jongen, dat weet ik echt niet. Maar als hij 1 wordt, dan heeft hij al een cadeautje gekocht. Dat is een aanhangwagen met 40 kinderfietsjes erop.
Afijn, nou ja, ik ook niet genoeg, dus ik verder deur langs Spapers. Ik denk, daar hebben ze wel eens een spa. Hè? Daar staat er heel groot op, spa. Afijn, ik de deur, en er was ook niks. Toen ik de deur naar de steppen, nou, dat is helemaal vergruisd. Er is niks meer, hè? Ze hebben nou een houten keten voor weggezet. Waar zijn ze dan mee van plan? Ja, geen idee. Oh. Afijn, nou ja, ik niet verder, want dan wordt het weer van Tilburg, dus die kaart we ook niet uit. Maar ja, want die woont helemaal niet in Ulekoten, dus ik terug. Ik terug, weet je wel, het dorp in. Nou, er stond een man op een ladder en die was allemaal 5 keer 3, 15. 2 keer 6, wat is dat? 12. 3 keer 9, 27. Stond, ja, maar weet je wel, ik denk, wij is niet te gaan doen. Maar toen zag ik het, hij was van een beletteringsbedrijf en hij was sommen aan het maken. Wat een interessant gesprek. Krijg ik er nou 3? Ik heb deze nog niet op. En ik verder naar Edward Joosje. En wat had ik net een auto gekocht bij Edward Joosje. En ik denk, dat mag ik daar ook wel slapen. En ik heb hem gekocht, want hij gaf hem niet weg. Maar, maar die kon de sleutel niet vinden. Dus ik weer verder. En toen zag ik daar, gaat ze een prachtig. Want jullie bent allemaal wel, en jullie kot zijn ze wel allemaal mooi aan het bouwen, hè? Toch? Hartstikke mooi. Je zet er trouwens huizen van Peter Michielsen bij, of niet? Dat weet ik niet, maar dat mag niet, want die heeft mijn huis tegen namelijk. En Peter, dat is een heel goede huisstekker, hoor. Hij heeft bij Monopoly zo gedaan, je huizen tekenen. Maar die maakt altijd iets raars in het huis. Ik herkende misschien niet, maar dat is een architect. En die tekent altijd iets raars in. En bij mij ook, weet je wel, heet die. En dan dacht hij naar de raad van, weet je wat? Er moet ook nog een meterkast in. Dus toen heeft hij een hoekje erin gemaakt, zo. Het is zo'n hoekje, je kunt er niks mee, dames en heren. Zo'n hoekje. Maar wat heb ik nou gedaan met dat hoekje? Ik heb een stoeltje gemaakt. Een klein stoeltje, gewoon in een klein hoekje te zetten. Toen komt mijn schoonmoeder en zei, voor wie is dat stoeltje? Ik zei, dat stoeltje, dat is voor jou. Ja, ik zeg wel, een ongeluk zit in een klein hoekje. Dus dat ga je erg nergens op. Dus ik weer verder. Ik denk, nou, dan ga ik naar de Jumbo van Ulekoten, naar de melktap. En die eigenaar van, die zit er vanaf. Zit ik al zo lang hier? Het is al 2e pint. Van Eert heet hij, die is zwart geld, weet ik veel allemaal. En die stopte mee bij de Jumbo, dus was het gevaarlijk. En dus Max Verstappen, die zocht dus een nieuwe sponsor. En toen is hij bij de melktap van Sylvie van den Braan uitgekomen. En ik weet niet of het gezien hebt, maar hij is gewoon een paar keer in Ulekoten geweest, hè, Max Verstappen. Hè? Ik weet niet of je het gezien hebt van de zomer. Heel de fietspad lag eruit. Het te zien? Max Verstappen is geweest. Die is bij Sylvie van den Braan. En Sylvie is echt zo'n fan van Max Verstappen. Hè? Echt zo'n. Je hebt een prachtige winkel, echt waar. Hè, je kunt er alles krijgen: melktaanden, uierzalf, noem maar op, alles. Het is een geweldige winkel, maar zij is fan van Max Verstappen. Je moet het ook maar eens proberen, als je vanuit het centrum van Ulekoten daar naartoe loopt, dat is Verstappen, hè? Oh. En nog eens iets, zei je ook nog, dat is al de koffiereservoir, was de water in, doe je ze bovenaan Max gezet. Zo'n fan ervan. Dus vandaag of morgen, dan ga je zij. Ga je gewoon sponsoren voor Max Verstappen. Afijn, ik weer terug. Ik moest toch ergens iets drinken. Ik moest toch ergens iets eten. Dus toen dacht ik aan Chef Snijders. Ik had het net al gezegd, Chef Snijders, dat is mijn mister geweest in de 3e en de 5e klas. Frans, als ze niet geloven, ze kunnen jou bellen. Hè? Dat is mijn mister, ik dus Chef Snijders. Erik, jij kent hem ook, hè? Chef Snijders. Afijn.
Mooi, hè? Het is stil. Stil, goed zo. Ik en de chef Snijders, ik bel aan. Komt John Tielemaas uit de ruimgang. Ik zeg, woont chef Snijders hier? Hij zegt, nee. Ik zeg, waarom doe jij dan open? Ik vond hem leuk. Maar, afijn, John Tielemaas. Maar ik weet niet of je dat weet. Maar John Tielemaas, daar kun je niet mee praten. Daar kun je niet mee praten. John Tielemaas, ken je hem of niet? Daar kun je niet mee, die stopt de hele tijd te zingen. Heel de tijd loopt hij te zingen. En langs die klinkerweg met bomen zag ik de Olga-hoeve staan. Ik zeg, ja, John, dat weet ik, dat is hartstikke gezellig, hè. Ik zeg, maar John, ik wil ergens thuis, heb ik nog een aanzichtkaart. Van onze pa met kar en paard. En onze buurman Sjaad van de... Heel tijd zin, ik kan niet mee praten. John, stop er eens mee, ik wil gewoon een café waar ik weg kan drinken, weg kan eten. Daar in dat kleine café. In de dorpstraat, daar deel je geld wie je bent. Niet met mij. Heel de tijd loopt u te zien, John. Hey John, eigenlijk, ik ben er weg van. Ik ga naar de maaikant. Ik heb je voor het eerst gezien. Daar bij de maaikant. Daar bij de maaikant. Daar bij de maaikant. Ik heb je voor het eerst gezien. Daar bij de maaikant. Daarbij de maaikant. Hoe gaat die verder, hè, John? Want, ik was het helemaal bij John, echt. Je kan heel goed zingen. Maar je was heel tijd, kunt er niet meer praten. Nou, afijn, toen ben ik dus... Ik was allemaal de kappersun, hoe heet het hier? De kapfun, zo moet ik zeggen. Die was ik allemaal, ik kon het niet vinden, weet wel. Toen zo ben ik hier dus in de Ponderosa terechtgekomen en ik wou eigenlijk komen zeggen dat ik vanavond niet kom zalen. Ik heb er overdag gedacht, ik denk ja, ik ken niemand in ieder geval, ik doe het niet. En ja, aan alle leuke dingen komt natuurlijk een einde. En, ik wou namelijk hier eindigen met een boodschap. En ik weet, dat is een beetje lullig om in Ulekorte te zeggen van... ja, boodschap, hè? Je kunt hier nergens boodschappen doen. Maar ik weet wel hoe dat komt. Dat komt de Joosse en de Wilcox. Alle twee, ja. Als verkopen ze geen boodschappenautootjes meer, hè? Dus dat moet er zijn dat jullie geen winkel hebben. Maar dames en heren, ik wil eindigen met een boodschap... En dan wil ik mij een verhaaltje erbij vertellen. Het is echt een serieus verhaal. Serieus. Het is namelijk zo. Wij hadden vroeger een winkeltje. Ik weet niet of sommige mensen weten dat ook. Wij hadden in Barlenassau een winkeltje. En mijn buurmeske die kwam binnen. En die in de winkel. En die zei tegen mij, Louieke. Zou jij mijn schaamlip willen zien? Ik zeg, ja. Dat zou ik wel willen, ja. Maar ik moet eerst eten. Dat is goed, ze komt straks maar naar mijn schaamlip kijken. Afijn. Ik naar de keuken en snel eten. Weet wel, als moeder zei nog van, Louieke, we zitten allemaal snel te eten. Ik zeg, ik moet naar de buurmeid. Naar de schaamlip gaan kijken. Oh, zei zijn moeder. En niet te laat maken, hè, jongens. Ik zeg, oké. Dus ik snel eten. Ik weer, wij hadden zo'n potje, ga weten dat Erik, wij hadden zo'n klein zo'n platsje zo. En daar stond mijn broer. En wat ga ik doen? Ik zeg, ik ga naar een buurmeske. Om naar de... naar de schaamlip te kijken. Ik zeg, ga er mee.
Hij zei, nee, zei die, want die heb ik al gezien. Dus ik de poort weer dicht gedaan, ik er zo, ik naar de buurmeid. Dus ik bel aan, de buurvrouw door open. Hé, Louieke, leuk dat je er bent. Kom doen, jongen. Ik zeg, ik kom naar de schaamlip van het buurmeisje kijken. Heel leuk. Ga maar naar boven, ze is boven. Dus ik, hup, naar boven, klap aan. Hé, hey, Louieke, leuk dat je er bent. Wat kom je doen? Ik zou toch naar jouw schaamlip komen kijken. Oh ja, dat is waar, zei ze. Dus, kom maar mee, zei ze. Dus wij naar beneden. Toen zaten die paar, die zaten er in de zetel. En wachten we zo'n fotomoment. Komt hij nou in de melktap hangen? Of, Dan zou ik mijn benen ook even fotograferen, want die lijken veel meer op melkflessen. Maar, dus waar was ik? Help eens. Oh ja, ik ging naar beneden toe, hè. Dus hun pa zit in de zin. Hey, Louieke, leuk dat je er bent, jongen. Wat kom je doen? Ik kom naar de schaamlip van buurmeisje kijken. Hey, leuk man, goddamme dag. Gaan we naar het schuurtje. En daar, hè, daar is hij. Hier blijven gaan, jongen. Dus ik in dat schuurtje met buurmeisje zo. En op een gegeven moment, ja, ze gaan zitten. En... Zij begint mee de schaamlip te speulen, zo weet je wel. Dus ik zeg, of zij zegt tegen mij, wil jij ook? Ik zeg, nou, ik ben 21, dat wil ik niet, weet je wel. Dus, en toen pakt ze zo'n tredmolletje, ken je dat? Zo'n tredmolletje, en ze zet die schaamlip. Zeg ik nou schaamlip, ik bedoel hamster. ik bedoel hamster. Ja. Afijn, wat ik nog mee wil zeggen is eigenlijk, heb je buren lief. Heb je buren lief en dan wil ik zeggen, ik kom van Baarle-Nassau en Ulekoten, ik heb jullie allemaal lief. Ik hoop dat je ervan genoten hebt en ik ga weer verder op. Deze einde van de pauze even beginnen met een excuses te maken voor Louis van der Boogaard. Hij had echt gezegd dat hij kwam sauwelen. Heel jammer dat hij dat uiteindelijk toch niet heeft gedaan. Maar we gaan verder met nieuw en vers bloed. Vers bloed uit Haaknutterland deze avond. En bloed gaat daar waar het kruipen wil, of hoe noemde dat? Vers bloed in aantocht. En ik ga er een hele korte introductie van maken. Het is voor hem de eerste keer. Hij staat te trappelen achter. En we gaan erachter komen of daar zijn humor zo zwart en donker is als 77% pure chocolade. Of zacht en zalig als melkwit. Dames en heren, ik wil heel graag uw applaus. En ga er wederom voor staan voor Jorik Bekers als de vriend van je zus. Thank you.
Santetum, santatum. Als hem niet hangt, dan staat hem. Allemaal staan graag. Ik wil allemaal even graag dat jullie meedoen. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen. Uw wil geschied op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en zorg tegen het vanavond niet verkloot. Lekker staf. Komt er maar mee, Jan. Ik wil eigenlijk eerst even een selfie maken met jullie, want ik heb nog nooit zoveel volgers gehad. 2000 jaar geleden zelfs al niet. Dus even handjes in de lucht. Yo! Ik wilde eigenlijk vanavond de muziek door Jacqueline van de Kaar regelen. Maar dat durfde ik jullie niet aan te doen. En de Soms Band. Ik hoor tegenwoordig ook al wel dat je geen muziekinstrument meer hoeft te speulen om bij de Soms Band te zitten. Je bent namelijk automatisch lid als je in de gemeenteraad zit. Hey, Jannes, Lonneke, Frank Ooyen, Thomas van Drunen. Nee, ze drinken tegenwoordig meer dan dat ze bier speulen. Eigenlijk kunnen ze beter de Wij Speulen Soms Band noemen. Enfin, goedenavond Ulekoten. Ik zal me even voorstellen. Ik ben Christ, de vriend van je zus. Leuk Grietje trouwens, die van jullie. Hebben jullie het een beetje naar uw zin? Ja? Jullie ook? Straks nimmer. Maar sinds dat de kerk in Ulekoten dicht is, lopen Annie Cox en ik eigenlijk een beetje verdwaald rond in Ulekoten. Het gebedshuis wordt namelijk het dependance van de kluis. Anita heeft dat gedaan uit milieubewuste en financiële redenen. Het scheelt namelijk weer een keer de auto starten om naar het werk te gaan. Maar eigenlijk was ik toch al wel klaar met die kerk. Onze pa zei vroeger al, Christ, pas er mee op. Uit de priester over een bolletje, pas dan op voor uw holletje. En hij had nog gelijk ook, ik kan eigenlijk nog steeds niet fatsoenlijk zitten na al die jaren. Maar nu de kerk gesloten is en ik wil rondwallen in Ulekoten, wil ik eigenlijk de bevolking hier in Terp een beetje de hart onder de riem steken. Ik wil een beetje maatschappelijk werk verrichten en de meesten hier een helpende, adviserende hand geven wat nodig is. Mijn motto is ook altijd, heb je een burenruzie of stel je relatie op springen, bel dan Jesus Christ adviezen en bemiddelingen. Ik hoop ook dat ik vanavond niemand beledig, maar onder ons gezegd, ik ga altijd net over de grens, maar ik blijf toch in eigen land. Zo waar ik voor de gemeentewerk hier bij de Ponderosa beland, achter op de oude Bredaassebaan. Ik was aan het kijken voor de gemeentebaal waar je het beste de windmolens kunt plaatsen. Ik zei, zet ze maar in kaam. Die dingen zijn 180 meter hoog, maar vanaf hier kijken we er mooi over hennen. Plus, het is ook de enigste manier om een beetje positieve energie uit kaam te krijgen. Ik vraag me eigenlijk wel of dat werkt, want die dingen staan altijd in de wind, uit de wind in dat gat. Er waren hierachter in de baan ook een stel van die jonge immigranten die hier op de camping zaten, waren foto's aan het maken van de koeien in de waai. Ik zei tegen die mannen, ben een vrouw het uitzoeken voor vanavond, of hè? Ik vond dat zo mooi. Die mannen die hadden nog nooit de koeien gezien, tenminste, daar leek het op. Maar ze hadden al wel een mooi smartphone bij om er een foto van te maken. Ik weet ook niet waar ze het vandaan halen. Zo reed er ook een klein manneke rond in de groep met een poeg, met sterrenwielen en dat ding dat liep op gas. De kadavers die zouden er jaloers op zijn op zijn brommerke. Dat brommerke dat was van David, een Joods jongetje. Wij noemen dat een tof gastje. Maar tussen die mannen liep ook Mohammed. Mohammed die wilde wat bijdragen aan de Ulekotse gemeenschap. Mohammed was ook een jongen die vocht voor mannenliefde in de moslimwereld. Een islamietje. Hij zag ook geen ene flikker. Nou, wij wel hoor, ho Mohammed. Eigenlijk was hij vroeger voor de vrouwen, maar elke keer naar een afspraak met een vrouw had hij last van zijn ogen. Dat kwam door de pepperspray.
Maar hij wilde werken, dus ik zei, dan gaat het toch stage lopen bij Edward Joosen. Die meest heet altijd zo verrekkers druk. Die verkoopt auto's, des niet normaal. Die Joosen, les verkocht hij nog een grasmaaier en meest op een flatje zonder tuin. Dan ben ik op reserve, Barend. Enfin, ik zei, Edward, hier is Mohamed. Mag je bij jouw snuffelstage komen lopen of niet? Als het niks is, dan breng ik hem gewoon naar Kalm, naar Anton van Alphen. Dan ben er ook mooi vanaf. Maar na 2 weken was het dan weer klaar met Mo bij Joosen. Want hij zette alle banden op alle achtbaar! Daar bij Joosen, daar kwam ik trouwens ook Ad Geerts tegen. Je kent hem wel, Ad Gas of Ad Stress. Hij zei, Christ, kun jij bij mij niet komen bemiddelen en advies geven, als het niet te duur is. Ik zei, Ad, natuurlijk, Wesser aan de hand. Hij zei, ja, het wil allemaal niet meer zoals vroeger tussen laks, smils, vrouwen en men. De passie ontbreekt en men een Jos, die wil eigenlijk ook niet meer zoals vroeger. Hij zei, wat is nou eigenlijk het beste standje om goed Ad gas te geven? Ik zei, Ad, je moet altijd zorgen dat je onderop ligt. Hij zei, weet je dat wel zeker? Wat die van ons ook allemaal niet meer zo dun en flexibel en net als vroeger, weet je wel, hè, allemaal moeilijk. Ik zei, ja, je moet onderop liggen, want de trein is eerder versleten als de rails. Had hij geprobeerd, het was wel fijn, maar het ontbrok nog wel aan het hoogtepunt, weet je wel. Je denkt ook al gauw, dat komt later wel. Dat was het dus niet. Ik zei, Ad, ik denk dat ik een probleem gevonden heb, jongen. Hij zei, is dat waar? Ik zei, ja, je bent namelijk te gierig om klaar te komen. Je bent bang dat het de eigen zak moet komen. Maar onthoud goed, een goeie haan of hen is niet vet. Ik heb ook niet meer durven vragen hoe lang het geleden is. Maar goed, ik kwam eigenlijk van de Ponderosa af. Ik dwaalde een beetje af. Toen ik van de Ponderosa terug naar Terp liep, kwam ik Kools Jaans tegen daarachter op de hoek in de draai. Hij vertelde me dat hij samen vocht met zijn vrouw getoeren op de scootmobiel. Dat is ideaal, zo'n ding. Ze hebben er ook gelijk een MC mee opgericht. Een motorclub. Want dan moet je gewoon vechten en zo, met een buurman. Die club is ook speciaal voor de scootmobielers van Ulekoten. Het heet Motorclub No Cylinder. Die van Beker zit er ook bij, Hully en Malou. Die zei altijd, die had heel veel tijd en die doet een beetje vrijwilligerswerk en zo. Ze had afgelopen december ook de pakketjes aangenomen voor de buren bij haar daar. Voor als ze niet thuis waren, ja, kom maar hier. Dan stopt ze volgend jaar mee, zei ze, want er zat toch allemaal maar rommel in. Over Bekers gesproken. Na Kools Jaans kwam ik uit bij de chocoladehoeve. Schoon tentje, niks mis mee. Maar die eigenaresse, Ruby Hits volgens men, die had steeds meer vraag naar erotische chocoladeartikelen. Met name chocoladepiemels. En ze zocht eigenlijk nog een goede gietmal. Ik zei, ja, dan pak toe Vento als voorbeeld. Ja, dat heb ik geprobeerd, zei ze, maar daar zat nou vanavond geen gewicht in. Ik zei, ja, ik snap toe eigenlijk toch al niet met je, dat je een heel werk in huis haalt voor zo'n stukje worst. Maar goed. Ik zei, nou, vooruit, daar wil ik wel voorbeeld staan voor jullie. Geen probleem. Dat was achteraf ook geen groot succes. Zelfs voor Linda Verhoeven was 10 kilo chocolade lul te veel. Zo zijn we afgelopen kerst trouwens bij die kneutwis te eten. Je moet namelijk iets op kersttafel met 12 apostelen. En bij de kneut krijg je na 5:30 wel gewoon nog eten. Ik zei tegen Dennis G. Verwij, we willen graag komen gourmetten met 13 man. Dat gaat hij niet, dat ken ik niet gourmetten, zegt hij. Ik denk, ja, het zal wel. Ik zei, wat kunnen we dan wel? Nou, zeg hij, ik heb iets leuks. Dan heb je een bakplaatje met palletjes eronder. En dan kan je eens lekker zelf je eten klaarmaken. Ik denk, ja, goed, dat is gourmetten, dat verkocht. Ik zei, ja, dat doen we, jong. Ik zeg, maar hoe heet dat dan bij jou op de kaart? Hij zegt, pik, waar ik vandaan kom, noemen we dat kanker in kabouterpannetjes. Ja, dat is goud.
Ik zag trouwens ook op internet dat hij zijn Mercedes-Benz te koop had. Hij vraagt er best wel veel voor, maar dan heeft hij gedaan zodat hij de artiesten van afgelopen carnaval kan betalen. Mijn neefje, dat is trouwens ook een schoon verhaal. Mijn neefje die was les bij ons en die had er zelf in elkaar geknutseld communicatiemiddel gemaakt. Hij had twee blikken aan elkaar met een touw ertussen en toen zei hij, hey, ome Christ, hoorde men, en dit en dat. Ik denk, ja. Yeah. Ik zeg, wat staat er toch allemaal te toppen, manneke? Dus ik haalde mijn iPhone 14 Pro uit met een broekzak. Ik zeg, kijk eens pruller, waar die Chinese kinderhandjes van jouw leeftijd al kunnen maken. Ja, meester, het is allemaal weg. Jullie vragen uw eigen waarschijnlijk ook af, hoe kan al die wijsheid komen? De hek van mijn vrijgezelle oom. Dat is een boer. In onze familie noemen we dat een trekker. Hij zei ook altijd, van vrouwen en pindraad, daar moeten vanaf blijven, want dan scheur de broek aan. Dus Martin Boeren, denk maar eens na voordat je getrouwd. Oh. Waar dan? Ja, laat maar. Weet wie trouwens ook wijs is? Jacobs hier op de Maaikant. Niek heet hij. Ik kwam uiteraard langs toen ik op weg was naar Terp. Hij was daar een schoon vloerken aan het storten met Louis van Hillebouw. Ik zei, dat is god nog nu een schoon vloerkje. Hij zei, ja, het is wel 4 keer zo duur als normaal, maar dat is zeker al waard. Ik zei, hoe komt het dan dat dat 4 keer zo duur is normaal? Want ja, het onvloerkje moet niet alles kosten, toch? Hij zei, ja, dat is dezelfde kwaliteit als al die veel te duur tasjes met LV erop. Dat is namelijk Louis Vuitton. Maar Jacobs en een opa, gekend wel, Tontje Geerts, die vroeg of ik mee ging naar Terp om naar de opening te gaan van ons nieuwe dorpscafé. Het café van Ad V. Ad Verhoeven. Beter bekend voor de meesten hier in Terp als Café de Donkere Wolk, waar de barman zatter is als het volk. Hij had namelijk een grande opening van zijn café achter in de tuin. Want hij was het helemaal zat om hele dagen van die playwagens rond te rijden en leeg te zuigen. Hij had van die zuigslang ook een grote brede bek gekregen. Die opening was godnondi een goeie vist. Alles zat erop en aan. Er was zelfs live muziek van de WC Experience. En er draaide een plotselijke Dixie Band. Erwin Grauma's van G&G Autoverkleding kwam er trouwens ook nog tegen. Hij vroeg aan men, Christ, waar kan ik mijn stoel het beste mee bekleden? Want het was tegenwoordig allemaal slechte kwaliteit leer, zei hij. Hij zei, het moet sterk zijn, het moet soepel zijn en de rek moet er ook nog in zitten. Ik zei, Erwin, er is geen beter leer dan kietenleer. Hij had naderhand wel in één keer een kutberoep. Zo sprak hier les de Terp ook nog Dirk de Bond. Jullie, Esther was er ook bij en een hele cameraploeg. Esther was uiteraard helemaal opgedirkt. Op. Tip top in orde. Ik zei, we ben jullie eigenlijk allemaal aan het sjouwen? Ja, zei Dirk, we willen de vleespakketten weer meer aan de man gaan brengen en promoten. En daarom zijn wij reality soap aan het opnemen voor ons bedrijf. Ik denk, dat is wel waar. Ene terug. Hij zei, maar Christ, heb jij toevallig niet een goede slogan om dat spul een beetje aan de man te brengen? Ik zei, ik heb al wel, daar komt hij. Wilt u kwaliteitsvoedsel voor uw kat of hond? Koop dan de vleespakketten van Dirk de Bond. En is dan het ruimen van de stront een ware hel? Gebruik dan de materialen van mestband.nl. Dat was ook niet helemaal wat ze zochten. Hij zei, witte weg, Christ, we proberen het eerst maar eens met die reality soap. Dat wordt wij met die topcast. Ik doe mee, onze Esther doet mee, helemaal compleet, zie je wel. Ja. Ik zei, maar
Waar kunnen de meesten daar straks gaan zien? Want dan kunnen wij dat ook een beetje gaan promoten. Hij zei, ik kom vanaf volgende week tussen 5 en 6 op RTL 4. En het heet The Bond and the Beautiful. Ik had eigenlijk allemaal al een beetje zien aankomen. Af en toe krijg ik van boven wel eens wat mee. En ik heb ook heel veel geleerd van onze Jomanda. Dat is mijn grote heldin. Zo waar ik les met mijn kreupele been Einbein naar Jomanda geweest. Hij wil daar een keer hennen voor het grote wonder. Hij zou willen dat hij naar de raad weer gewoon zou kunnen lopen. Maar dat moest op een vrijdagavond. Ik zei nou, liever niet, want dan sta ik eigenlijk al met Einbein in het weekend. Maar goed, wij met z'n tweeën naar Jomanda. Zegt ze tegen hem, als je buiten komt, kun je weer lopen. En hij heeft wel 3 keer herhaald. Als je buiten komt, dan kun je weer lopen. Dus wij door de sessie terug naar buiten. We denken, auto gejat. Mon, u en de pruik. Zo hadden we les ook weer het eerste festival van het jaar hier in Alakote. Het vatje van Erwin Peters bij de kluis. Michel Kusters, die was er ook en die zat aan het alcoholvrij bier. Ik zei, Kusters, wat is er aan de hand? Hij zei, ik heb in mijn vingers gekliefd. Ik zei, nee jongen, dat bedoel ik niet, de alcoholvrij bier werd gedrinkt. Ik zei, je weet toch, alcoholvrij bier drinken is hetzelfde als uw zus beffen. Het smakt hetzelfde, maar je weet dat het niet heurt. Hij zei, nee, ik moet meer een beetje fit zijn en dit en dat. Ik zei, we hebben weer een date of hè, want ik heb gehoord tegen verrekkers veel daten laatste tijd. Hij zei, ja, ik heb meer een date met 300 dames. Ik zeg tegen hem, hoe gaat het die allemaal weer bezighouden? Want dat is gewoon van heel gebeuren, 300 dames. Hij zei, ja, ik ga verrekkers horen, naaien tot des te knorren. Even later wist ik pas wie die 300 dames waren. Dat was trouwens ook een mooi verhaal. Babette was laatst met die van ons naar een feestje geweest. Het was weer supergezellig en natuurlijk hadden ze er net 1 te veel op. Wat was nou het geval? Op de terugweg moesten ze alle 2 gruwelijk pissen. Zijn ze langs het kerkhof gekomen en dachten ze, hier kunnen we lekker gaan zitten. Zo gezegd, zo gedaan. Maar ja, natuurlijk geen wc-papier. Dus die van ons die trekte er een slip uit, veegt de boel af en gooit hem weg. Babette ziet naast haar een rouwkraans liggen en die denkt, ik pak wel een stuk lint. Ze zijn alle 2 goed zat en wel thuisgekomen. De volgende dag sprak ik Frank, de vent van Babette. Hij zei tegen men, we mogen die vrouwen wel eens een beetje beter in de gaten houden. Ik zei, ja dat klopt, die van ons kwam vandaag thuis zonder slip. Frank zei, dat is nog niks. Bij die van ons stak er een stuk lint tussen de billen uit, waarop stond, namens het hele brandweerkorps, bedankt en we zullen je nooit vergeten. Ik had er wel van gezien natuurlijk tegen die van ons. Ik denk niet normaal van dat ze zo begaaid hadden en dit en dat. Dat was weer geëscaleerd, dat werd eigenlijk een grote ruzie. Maar met zo'n ruzie, daar haalt ze ook alles bij, hè. Van ja, en de seks met jou is niet goed, dit en dat. Ik denk van ja, hoe kun je dat nou weten na 1,5 minuut? Ja. Yeah. Maar goed, om de liefde voor haar te tonen, had ik gisteren een bos bloemen voor haar meegenomen. Zeg ze, heb je wat goed te maken? Moet ik zeker weer met mijn benen wijd? Ik zei, nou ja, ik kan ze ook gewoon in de vaas zetten. Ja. Sindsdien is het eigenlijk wel over tussen ons. We zijn er klaar mee. Ze heet ook Pascal met PH, omdat ze een zuur wijf is. En eigenlijk kunnen we nog beter in Afrika geboren zijn zonder waterput, dan dat je een even heur wakker moet worden. Z-
Ze is ook zo dik dat als ze op de weegschaal gaat staan, de 06-nummer op het display komt. En het is al zo erg dat ik er smerig slaag geef omdat ze zelf verdient heeft. En lui dat ze is, maar daar moet je eigenlijk helemaal niks van zeggen, want ze doet niks. Ze gaat ook bij me wegzetten, want ze heeft een rijke Chinees aan de haak geslagen. Eneke Ching. Maar fijn, ik hoor het al wel, ik kan eigenlijk me beter mijn eigen relatie zo gaan bemiddelen. Ik naai eruit, ga bier drinken. Allee. De volgende die naar voren gaat komen, die kennen we eigenlijk allemaal al jaren. Hij is ooit als Cupido in de ton verschenen, maar ook als bokser. Maar vanavond is hij ineens, plotsklaps, de alleroudste sauwelaar ever in de ton. Hij is namelijk exact vandaag 100 jaar oud geworden. En wat doe je als iemand jarig is? Dan gaan we zingen natuurlijk. En hij is 100, een eeuw oud, dus we moeten hard zingen. Jullie allemaal, wij met z'n allen. Hij hoort het niet meer zo goed. Dus ik wil hem heel graag naar voren. Ga allemaal staan, de Sonsband, we gaan het spelen. We beginnen met Lang zal die leven, als we allemaal staan. En de Sonsband zet in, wil ik... Iedereen luidkeels, horen, daar gaan we, de Sonsband klaar voor. Er zit zo, ik stond net te pissen in de pauze en even Ed Floren en René Vermeer. En ik voelde wel nattigheid. Dus ik kijk zo eens rechts over dat schatje bij Ed. Drie stralen. Ik zeg, Ed, wat is het jongen? Bedrijfsongevalletje? Ja, zegt hij. Met het kerstenpepje tussen de stijgerklem gezeten. Ik kijk zo eens aan de andere kant. Over dat schatje bij René. 35 stralen. Ik zeg René ook bedrijfsongevalletje? Nee, zegt hij. Krijg mijn rits niet open. Oh. Mijn broek zei ik nat, zeg. Oh. Vind je van mijn scootmobiel? Nee? Dat is een scootmobiel, hè? Ik heb hem bij Jasper Jespers gehuurd. Kennen jullie die? Nee? Peers Papers, ik weet niet, die is verwarrend allemaal, hè? Ja. Ik zei, ik heb toch een scootmobiel besteld bij jou? Hij zei, ja, maar deze is eigenlijk toevallig staan. En hij heeft er zo'n kabeltje bij gegeven. Hij zei, als je in deze in de 220 stopt, dan kom je gegarandeerd geladen terug. Dus, eens kijken, eentje stroom is. Nou ja. Oké,
Deze stoel die komt uit Rusland. Hier sta je het, Poetin hier. Zo. Ja. Hè? Dat vraag ik jou toch ook niet? Staf, jongen. Hij had er beter een paar sneeuwkettingen bij kunnen geven. Oh, leeg goed inleveren, ja. Dat weet ik je niet misschien, maar staf, daar heb ik nog mee geknikkerd. Hè? En dan ben ik in de kouder als ik ook, hè? Ik had er eigenlijk zelf al meegenomen, staf. Dat is veel beter. Zo. Is er nou een melktap? Sylvie? Hè? Is nou een keer gedaan met jou die reclame? Een melktapje. Ja. Hey, ik ben vandaag 100 jaar geworden. Hiep, hiep. Ja, ja, dat klinkt goed. Dat klinkt goed. Nou, eigenlijk 103 jaar. Want 3 jaar geleden had ik deze ook allemaal al een beetje verzonnen. Zo. Ja, we vliegen de tijd aan toch, hè? De tijd vliegt, hè? Ik zal het nog sterker vertellen daarachter, waar wij zitten. Daar was ik nog 41 jaar. Hier ben ik al 100, hè? Niet normaal, hè? Zo vliegt de tijd. Zeg, Marion, ik ben trouwens blij dat je er bent. Ik vind het heel fijn. Mag ik jij zeggen vanavond? Ja? Dan moet je u zeggen, want vandaag ben ik ouder als jij, hè? Ja, zullen we dat afspreken? Ja. Nee, ik vind het echt fijn dat je er bent, want ik zei het straks nog, het enige wat dit visje nog mist, is een goede taart. Het is fijn dat je er bent. Ja. En ik zie dat je de kers ook mee hebt genomen. Ja? Dan mis ik alleen nog die afgebrande kers. Die is er niet bij, hè? Zullen we het gedeelte met de onderscheiding en zo en de foto's gewoon straks doen? Dat is wel makkelijk, hè? Ja, dat is goed. Dan zou ik nou graag een toast uitbrengen. Dus degene die het glas bij hebben, die mogen het heffen. En dan proosten wij op het eeuwige leven. Ja, ik was dus vanmorgen al om 8 uur vertrokken van het bejaardenhuis. Ik woon daar in Baal in Sint-Janshoven. En ik stap uit de deur om 8 uur en dan even de deur uit Sjantje Theeuwis in een rolstoel. Ik zeg, Sjantje, je bent er ook vroeg bij met de koude weer. Hè? Alvast een frisse neus halen. Ze zei, Nunt, ze zijn me gisteren vergeten binnen te zetten. Ja. Dat gebeurt ook gewoon, hè? Ja. Ja, en dat dan al 3 jaar geleden is dat wij hier met z'n allemaal samen waren, hè? Niet normaal, hè? Die corona. Ik ben al blij dat ik zo het bejaardenhuis weer eens een keer uitkom. Al die lockdowns, hè? We hebben 2 keer in lockdown gezeten, hè? 2 keer stevige lockdown. Met z'n allemaal in isolatie. Op een gegeven moment zaten wij dus zo geïsoleerd, met z'n allen, in het bejaardenhuis, dat wij subsidie kregen van de overheid, hè? Voor energiebesparende maatregelen. Zo geïsoleerd zaten wij. Hè? En dan tegelijk erbovenop een boete voor te hoge CO2-uitstoot. Hè? Ja. Want daar hadden wel, dat maak ik misschien niet zeggen, want ik hoor er zelf bij. Daar hadden wel met die oude mensen. Hè? Je hoort bijna niet dat ze binnen zijn, maar op een gegeven moment gaan ze toch een beetje ruiken. Niet? Ja, wel een tijdje om die corona. Weet je nog dat we daar niet de grens over mochten met Bels, dat je hier moest blijven. Nou, is Frank Kooi als bekend een boete gegeven, hè? Ja, dat niet gehoord. Die was dus in Bels en die moest dan van Bels terug naar Nederland. En die kwamen bij de grens en die politie zei van, Frank, jij mag de grens niet over, dus wij gaan jou een boete geven van 200 euro. Jammer, zei Frank. Dat kan zomaar niet. Met een kapper woont in Bels, daar kom ik net vandaan. Die had me helemaal geknipt en gewassen en de kruik helemaal weer lekker. En die politie die kijkt zo eens in je auto. Die kijkt zo eens door Frank zo, in zijn gezicht. Hij zei, daar geloof ik helemaal niks van.
Sterker nog, hij gaf hem €200. Hij zei, ga maar terug. En kom maar terug als je wel geknipt bent. Hè? Ja. En toen hebben we in die corona, dat hebben we al meer mensen gedaan, hebben we een hond gekocht. Gewoon voor zo wat extra gezelschap. Dat was leuk. Dat was wel een heel speciaal hond. Die liet allemaal van die heel veel scheten. Heel veel scheten. Hè? Op een gegeven moment gaat het vervelend. Dat stinkt, hè. Dus ik was hier naar vrouwtje Derven gegaan. En die had dat onderzocht en die zei van, nou, ik denk toch dat het een windhond is. Ik wist dat niet, ik had die gewoon zomaar gekocht. Ik heb al die tijd gedacht dat ik een Duitse herder had, hè, zoveel gas dat hij gaf. En ja, uiteindelijk heb ik dat beestje ook af moeten geven, die is gewoon gestorven. Ja. Die sliep altijd met zijn, helemaal opgerold, zo met zijn neus bij zijn kont. Ja. Nee, is nergens gewoon vergast in zijn slaap, hè? Ja. Ja, dat was een moeilijke tijd, hè? Maar het is daarom nou ook niet makkelijk, hè? Het is nog steeds een moeilijke tijd, hè? Je hebt hoge prijzen, materiaaltekort, lange levertijden. Nou ja, lange levertijden, dat is dan niet per se zo'n probleem, hè? Ik bedoel, ik was geweest bij de dokter voor de APK-keuring. Die krijgen wij dan zo nou en dan. En die zei tegen mij, Gerrit, hoe kan het toch dat jij zoveel kunt drinken en toch zo lang kunt leven? Hey? Gaat dat wel goed met jouw lever? Ik zei, ja, lange levertijden. Ja, dan valt het best wel mee, hè? En toen zei zijn vrouw les ook van... God, de dokter had ook gezegd dat jij maar één borreltje per dag mocht. Deze al uw zevende. Ik zei, dat klopt. Ik zei, maar deze is die van 5 september 2025. Ja, de dokter zei, dan ben ik dan ook niet zo'n beetje bang dat je dood gaat. Nee, ik zei, dan ben ik eigenlijk helemaal niet zo bang voor. Ja, les trouwens wel. Ik zei tegen onze vrouw van, ik heb allemaal pijn, als ik hier zo douw. Ja, dan ga maar eens terug naar een dokter. Dus ik ga naar een dokter en ik zeg, ik heb allemaal pijn als ik hier douw. En als ik hier, en hier doet het zeer, en daar doe je het ook allemaal zeer. Hij zei, kom, dan zal ik je wel eens even onderzoeken. Hij was er zo mee klaar. Hij zei, ik weet het, is een gebroken vinger. Ja, ik ging nog niet dood in ieder geval, hè. Nee, niet bang voor de dood, maar nou sprak ik les wel Ivo Kremers. Die kennen we ook wel, hè? Ja, die komt elke maandagochtend bij ons op de bejaardenhuis voor het planningsoverleg, hè? Ja. Ja, die zien wij regelmatig. En die zijn daarom ook wel creatief geworden, hoor, bij Kremers. Met die hoge energieprijzen moet het toch een beetje creatief zijn. Die zijn tegenwoordig ook bakker. Hij zei, bij elke crematie dan bakken wij ook gelijk het brood af voor de koffietafel. Dat scheelt wel, hè? Slim, hè? Slim, hè? Of zoals Ivo het zei, de een is een dood, is de ander zijn brood, ja. Zo is het, ja. Ja, moeilijke tijden, materiaaltekort. Ik zag hier met die kerstmarkt, hier in Ulicoten, sprak ik Ad van Tilburg. Althans, die gesproken, hij kwam eigenlijk niet uit zijn woorden. Ik zei, geweest Ad, met de stratenmakers, kunnen zo'n beetje naar materiaal komen en zo. Hij zei, ja, wat denkt hij? Klinkers op. Gewoon klinkers op. Ja. En dan hoor ik allemaal berichten ook van toenemende armoede. Hè? De armoedegrens kan je omhoog. Meestal met honger. En dan merk je dan best in de stad. Hè? Dat begint hij zo'n beetje. Hè? Ja, dat weet ik. Wij zijn last, omdat ik 100 jaar weer dan, waren we alvast met een paar man zo eens een keer naar Amsterdam geweest. Ja, wij komen daar in Amsterdam aan. Ja, lange reis gemaakt, dus wij al zo'n beetje honger. Wij daar zo'n beetje naar binnen gestiefeld bij een fruitwinkel. Misschien dat je het wel kent, zo'n fruitwinkel.
De bananenberg. Ken die, ja? Ik had er nooit van gehoord, nee. Eremoeig. Eremoeig daar binnen. Die mesjes daar, hè? Die had je net genoeg geld voor een onderbroekje te kopen, hè? Zo eremoeig, hè? En honger. Honger dat die hadden. Die kregen dan van de baas, kregen ze een banaan, hè? En die had je zo'n honger. Die stopte ze van onder rechtstreeks in haar buik. Zo'n honger had die. En iedereen zat daar met een open mond te kijken. Zo erg was dat, zo erg. En het meelaaien heb ik dan zo'n 50 euro zo in de broekje gestopt. Hè? Kan ze toch een beetje eten, hè? Ja, tegenwoordig zijn wij bij Sint-Jansoven ook inclusief. Kende dat, inclusief? Sint-Jansoven. Ja, wij zijn zo inclusief. Wij accepteren alle rassen, kleuren en geslachten van hier tot gender. Maar daar lopen ze in Baal wel mee voorop, hè? Met inclusiviteit. Hè? Dat tegenover de Lindeboom bij de WOK, dat is al jaren all inclusive. Hè? Ja, daar kijken ze wat dat betreft van nou. En dan ben ik zelf, ja... Ik ben er nog niet zo van overtuigd, hoor, dat inclusief. Ik ben zelf, ik denk als ik het in procenten moet uitdrukken, ik denk 79% exclusief en zo'n 21% inclusief. Hè? Dat komt door een spaar, denk ik. Maar die was wat dat betreft ook zijn tijd wel waard voor. Want die was vroeger ook al heel inclusief. Hè? Ik heb die ooit ene keer uitgescholden voor homo. Maar dat had ik beter niet kunnen doen, hè. Toen heb ik zo'n harde tik tegen mijn kop gehad. Toen heb ik 2 weken met een regenbooggezicht rondgelopen, zeg. Maar wij zijn dus heel inclusief. Dus dat betekent bijvoorbeeld bij ons op de bejaardenhuis zit Frans. En Frans dat is eigenlijk een beetje een meestercrimineel. Die heeft heel zijn leven gevangen gezeten in zijn eigen lichaam. Hè? Kunt u je voorstellen. En op een gegeven moment heeft hij dan zijn eigen laten transformeren. Van man naar vrouw. Transgender noemen wij hem. En op kamerke 69, daar woont een biseksueel. Die is heel de leven al biseksueel. Ja. En die kwamen dus op een gegeven moment achter dat zij eigenlijk ja, toch wel alleen voor de vrouw was. Dus op een gegeven moment wierde zij steeds minder bi. Minder bi en nog minder bi. Dus op een gegeven moment was die dan lesbi. Het mooiste verhaal dat is Nel Vrijgezel. Hè? Nel Vrijgezel die had heel veel leven geen relatie gehad. Hè? Geen vriend, geen verkering, geen seks, helemaal niks. Hè? Op een gegeven moment had zij zoiets van, ja, nou wil ik er ook onderaan wel eens een keer. Hè? Dus toen had zij een contactadvertentie gezet. En daar stond in, wie zorgt er in mijn laatste levensjaren nog voor wat licht en warmte in mijn leven? Binnen 3 dagen. Een brief van de Nexus en een brief van de Gasunie. En nou ben ik binnenkort ook nog 60 jaar getrouwd. Hè? 60 jaar getrouwd. Middels vrouw. Dat is zo'n jong ding. Die is 84 nou. Ja, die is 84. Een goede vrouw, okay? Ik noem het altijd een lijvend kunstwerk. Kunstknie, kunstheup. Les was zo erg. Toen was ik 's morgens aan de verkeerde kant op bed gestapt. Had ik een uur kunstgebit ingedaan, zeg. Een dag niet kunnen eten en praten niet, hè. Maar ik heb dan zo'n vrouw ja, met zo'n hele lange naam. Die je zo makkelijk kunt afkorten. Weet je wel? Je hebt bijvoorbeeld Annemarie. Dat wordt dan Anne. Anne. Annemarie wordt Anne. Je hebt bijvoorbeeld Lutgaard. Dat wordt dan Lut. Ja? Fijn dat je er bent, schoonmoeder. Misschien ben je trouwens te binnen als ik 100 jaar ben en jij bent mijn schoonmoeder.
Hoe oud jij eigenlijk bent, hè? Dan zie je toch nog verrekte goed uit voor jouw leeftijd, hoor. Nee? Waar was ik nou? Ja, Annemarie wordt Anne. Lutgaard wordt Lut. Christiane wordt Chris. En mijn vrouw die heet dan Katrina. Dus die noem ik altijd Ina. He? Een kort makkelijk aan, wel. En dan vroeg ze les aan mij van... God, dat nou niet vervelen, zo 60 jaar bij elkaar. 60 jaar getrouwd, nooit geen ruzie. Nee, eigenlijk niet. Kijk, wij zijn altijd gewoon bij elkaar gebleven, hè. Maar tegenwoordig dan schaaien ze eigenlijk al voor een scheve scheet, hè. Ze vinden ergens anders iets leukers. En dan zijn ze weg, hè. Ik bedoel, Rob is toch ook niet jouw eerste keuze, of wel? Eerlijk zijn nou, hè. Gewoon lachen, ja, gewoon echt lachen. En tegenwoordig dan kruipen ze allemaal zo makkelijk met elkaar in bed, hè. Het is een beetje zoals het gezegde zegt, je kunt hoeren en snoeren als Martin Boeren. Oh, nee, dat is helemaal geen gezegde. Nee, ik zal het maar gewoon verklappen, want het geheim is van mijn goede huwelijk. Ik was laatst bij de Bruna in Baal, voor een boekje te kopen. En daar kwamen zo'n verkopersje en ik zei, ja, ik weet niet wat ik moet kopen. Ze zei, nou dan moet je deze boek pakken, want deze boek dat lost 50% van al jouw huwelijksproblemen op. Ik zei, doe er dan maar twee. Dus ik was dus voor als vrouw, omdat wij dan 60 jaar getrouwd zijn, was ik iets moois gaan kopen bij Lots. Hè? Een mooi setje. En ik kom daar binnen en Frederik die stond eigenlijk de nieuwe shirtjes, hè, van de nieuwe collectie te passen. En ze had niet gezien dat ik daar stond. Dus zij pakte zo'n shirtje zo uit een doos. En iedere keer als zij bukte, kwam zo dat stringetje zo. Boven dat broekje net. Ik denk, ik blijf er even staan, hè. Ik zeg niks. Dus zij gaat vrolijk verder en zij doet nog een shirtje en nog een shirtje. En iedere keer kwam zo dat stringetje zo. Boven dat broekje net. En op een gegeven moment had ze het in de gaten dat ik daar stond. En toen draaide ze om en toen zei ze, en opa? Staat hij? Ik zeg, joh, bij het eerste shirtje al. Ja. Nou ja, staan. Ik ben natuurlijk oud, staan. Je kunt het een beetje vergelijken met een bloembak op de dorpsstraat, zeg maar. Hè? Hij staat net recht en dan ligt hij alweer op zijn kant. Hè? Maar aan de andere kant, ze zeggen, als je ouder wordt en gekrimpt... Maar ik ben elke morgen nog zo'n stukje gegroeid, hè. Dus wat dat betreft... Ja, er is ook een beetje een taboe over, hè. Over seks in bejaardenhuis. Senioren, intimiteit, hè, noemen ze dan met een mooi woord. Daar wordt niet veel over gepraat. Maar ik kan jullie uit een droom helpen. De seks wordt niet minder, hoor. Met een buurman, die had in de coronatijd vaker positief getest op SOAS dan op corona, hè. Dat zegt iets, hè. Heb ik dan altijd nog zin? Niet per se. Het is niet net zoals vroeger, hè. Vroeger dan maakte het niet uit hoe die erin ging, als je er maar in ging. Hè? Die tijd is wel voorbij, hè. Ik heb niet altijd meer zin, maar als vrouw zei les van, kom Gerrit. Ik zei nee, je weet waar die hangt, hangt er maar terug als je klaar bent. Ja. Help te wegen. En ik dacht, om dat dan te vieren, zei daar een mooi nieuw setje aan. Ik dacht, dan gaan wij een weekendje weg. Hier in Ulikoort en zo. Om met z'n tweeën zijn we eerst eens lekker gaan eten. Hier bij de restaurant, in Terp. Restaurant Het Rode Lopertje, heet het denk ik. Nee? Restaurant Aquarium aan de straatkant. Ook niet? Restaurant Misverstand. Dat was het. Ja, want daar ging het mis, hè, daar binnen. Hè. Ik daar binnen met als vrouw. Lekker gaan zitten. En ja, een aardig tafeltje, daar zat al een koppeltje. Hè. En die gingen net bestellen. Dus Dennis die zei van, God,
Wat mag het zijn voor jullie? En dat vrouwke daar zei van, ik ben vegetarisch, veganistisch, lactose intolerant. Wij kan ik hier bestellen? God joh, wat denk je van een taxi? Zei Dennis, hè? Tja. En Dennis zei, god joh, waar komen jullie eigenlijk vandaan joh? Ja, wij komen uit Kalm. Laat maar zitten, ik bel die taxi zelf wel weten. Lekker gegeten. En toen hebben wij een overnachting gedaan hier in Nieuwekolder. Bij zo'n nieuwe B&B. Een nieuwe B&B, die zit daar. Als je de kneut. Restaurant misverstaan voorbij bent. Richting Meel, daar zo net een beetje bij de kruispunt waar dat staanbeeld staat. Dat staanbeeld van de Barende Hoer, weet je wel. Nee? Nee? De Harende Boer, zat er. Dan is het te diep in het glas kijken en ergens goed, wil je er wel, hè? Nee, een B&B vol lieve, heet het. Daar. Dus wij daar naar binnen, gezellig weg gedronken, lekker aan de wijn met Marie-José. Uiteindelijk samen lekker vroeg in bed gekropen, zonder Marie-José overigens. Ik krijg er praat van, hè. En toen hebben wij de liefde bedreven, alsof het de laatste keer was. Althans, het was meer als de eerste keer, want het duurde niet zo lang. En toen zei mijn vrouw tegen mijn Gerrit, ik hou zoveel van jou. Ik wil je niet kwijt, hè? Voor geen miljoen. Ik zei, ja, maar ik wil jou ook niet kwijt, Ina. Ook voor geen miljoen. En toen lagen wij zo voldaan in bed. En ik til de dekens eens een keer op en ik kijk zo eens naar mijn eigen zo. En ik kijk zo eens naar haar. En ik zeg, Ina, het is toch niet te geloven dat je weer 2 miljoen in bed ligt, hè? Maar ik zie dat alweer Bert om in de tijd is. Misschien als ik naar huis ga, dan is ze nog wel wakker. Want als wij thuis komen, dan spelen wij altijd nog een spelletje. En tegenwoordig spelen wij dan strippoker. Ja. Maar wij verrekken van de kou, hè. Dus degene die wint, die mag dan wat aantrekken. Ja. Nou, beste mensen. Ik zou zeggen, we proosten nog één keer. Op het eeuwige leven. Dames en heren, terwijl opaatje Gerrit zijn luier gaat verschonen. En de thuiszorg hem zo meteen ophaalt om lekker naar zijn bedje te brengen. Staat onze hekkensluiter van de avond klaar om naar voren te komen. De hekkensluiter van vanavond kennen we ook allemaal. Jaren geleden stelden we hem de vraag van, zou jij niet eens een keer in die ton willen staan? En zijn antwoord was, ja, dat doe ik wel eens. Ondertussen is hij niet meer uit de ton weg te denken. Koos Krulin! Nee, hè? Nee, kom zelf maar. Oh, ja, sorry, dat was mijn wederhelft. Of ja, wederhelft.
Ze is eigenlijk veel meer dan de helft. Lot. Tientje ligt daar, staf. Ja, ze zou eigenlijk meekomen. Maar ze is nog op de parkeerplaats. Ze zit klem in onze auto. Ik heb geprobeerd ons eruit te lokken met een frikandel. Voor twee doe ik het, zei ze. Maar goed, goede avond hier allemaal, haaikneuters en haaikneuterinnetjes. Mijn naam is Koos Krediet. Voor een goed rentepercentage, bel mij niet. Ik doe het er zelf wel goed bij, zoals je ziet. Mijn plezier is uw verdriet. En hopelijk schop ik het verder dan mijn vader, Piet. Ik ben er voor de mensen die het niet zo breed hebben. Ik weet niet of ik hier dan op de juiste plaats ben. Dus kijken wie er allemaal in de zaal zit. De eigenaar van het grenshuisje, die heeft mij niet nodig. Rudy Adams, mij niet nodig. De gebroeders Steeuwis, gezien hun nieuwe bolides, mij niet nodig. Ad van Tilburg, die had mij wel nodig. Ik was laatst op de kerstmarkt en we mochten door Ad zijn huis lopen. Van beneden tot boven stond het vol met curiosa. Lege melkflessen uit het jaar 1958. Een verzameling kunstgebitten. Een partij veel te grote BH's. Al wat de vrouw in de midlife crisis zich maar kan wensen. Vooraf zei Ad tegen Anita: Anita, goed dat we ons huis laten zien, maar het is jij eruit of de spullen eruit. Dus u raadt het al, Ad kon vertrekken. Hij woont nu in zijn mancave naast de pastorie. Luc Geerts was een van mijn eerste klanten. Daar heb ik de nieuwe Peter Gillis van gemaakt. Hij is nog niet zo dik en kaal, maar met kapster Pam gaat het goed komen. Luc wil altijd veel voor weinig, want massa is kassa. Maar goed, ik ben hier in Ulicoten gekomen omdat ik de Ulicootse economie een impuls moet geven. Of zoals Speedy het zegt, het moet vooruit. En zo te zien is mij dat aardig gelukt. Vroeger kwam je Ulicoten inrijden en stond er mais of verschrompelde asperges. Nu staan er ineens huizen. Hop, een dag en er staat weer een huis bij. De meeste zijn prefab bouwpakketten. Daar zijn Louis Hille en Jan van der K. maar prullers. Met gemiddeld een jaar over een huis. Maar ja, dat ene huis hè, naast mevrouw Bindels. Dat zwarte huis. Die mensen zijn al geregeld geweest voor krediet. Maar ja, ik versta geen Duits hè. Ik zei me in het geld en zij in een vochtig huis. Waar was ik ook alweer gebleven? Oh ja, ik ben Koos Krediet, leuker maken we het niet. En ik ben uiteraard intelligenter dan mijn vader, Piet. Heel goed. Jasper Spapers kwam onlangs ook nog langs voor een kleine lening. Hij heeft het vakantiepark aan de Baalseweg gekocht. Oh ja, jullie wisten dat nog niet. Ja, Jasper heeft dat gekocht. Hij is zo snel. Voordat Peter Jespers het ook door had, was hij ook gejept. Het bleek maar weer van ruilen komt huilen. Iets verder in de Ulicootse industriezone zit een nieuwe kapsalon in een bedrijfsverzamelgebouw. Wat er precies verzameld wordt, weet ik ook niet. Misschien kunnen we daar de komende asielzoekers daar gehuisvest geworden in plaats van op de Ponderosa. Want daar zien ze de huizen in rook opgaan.
Een andere optie is om daar een verzamelplaats te maken voor de Kaamse asielzoekers. Een soort noodopvang voor mannen zoals Niek Jacobs en Joris Leemans. Rudy Adams schijnt er ook workshops stukken te verzorgen. All inclusive met koffie en Bels worstenbrood. Zo waren Louis Hille en Eddie Peters de eerste leerlingen. Onder het mom van dagbesteding hebben ze daar al menig zaterdag gevuld. Helaas heeft Rudy het niet zo getroffen met zijn personeel. Zo vroeg zijn Baalse knecht: zeg Rudy, zijn dit de voor- of de achterpoten van de kip? Waar was ik ook alweer gebleven? Oh ja, ik ben Koos Krediet. Enorm welgesteld, zoals je ziet. En knapper dan mijn vader. Ik bied ook psychologische steun aan mijn klanten. Zo belde de veearts onlangs. Want door overheidsmaatregelen was er een vervoersverbod vanwege de vogelgriep. Hierdoor heeft Piet 3 weken lang geen Donald Duck ontvangen. Zijn vrouwtje zei onlangs nog dat ze zo'n lieve hond had gehad. Ze zag hem zo graag, daarom heeft ze hem laten opzetten. Ik vroeg, hoe is hij dan gestorven? Ja, tijdens het opzetten. Gelukkig lijk ik meer op mijn vader dan op mijn moeder, want ik ben Koos Krediet en vul mijn zakken vol geld, zoals u ziet. Vroeger ben ik begonnen bij de Boerenleenbank, beter bekend als de Rabobank. Daar hebben we op een zeker moment iets spannends meegemaakt. Er kwam iemand binnen die zei: dit is een overval. Ria van der Brand ging gelijk op de grond liggen. Ho ho Ria, het is een overval, geen personeelsfeest. Ja, daar waren nog eens tijden. De Boerenleenbank. Tegenwoordig moet alles online. Deed mijn wederhelft maar wat meer aan de lijn. Die Boerenleenbank is jaren geleden verkocht aan Ad en Anita. Dus kom ik er nog steeds geregeld voor een pintje. Als ze open zijn tenminste. Dus ik bij de kluis, laatst was aan het drinken. Ik denk, ben ik er nu bij Brownies en Downies? Bleken de kadavers in de bediening te zitten. Ja, dat personeelstekort zie je werkelijk ook overal tegenwoordig, hè? Nee, dan is die andere horecazaak in Ulecoten een hele verbetering. Dennis is namelijk een goede klant van mij. Hij moet steeds meer geld hebben voor weer een upgrade van zijn paleisje. De formule is simpel. Huur een pand van Nico. Zet er 2 corpulente Amsterdammers in. Maak een frietent in een hele grote zaal. Een vitrine waar we de mensen zien eten. Maar gelukkig hebben we eindelijk mooie neo-reclame. Ik ben Koos Krediet en de kneut heeft nu friet. Jammer genoeg kennen ze de Brabantse gebruiken niet. Een frikandel speciaal met ketchup in plaats van curry. Zo ga je niet om met deze gouden snack in ons gebied. Ja, een van mijn contacten, de Benardersparochie, heeft aangegeven dat er geen leningen meer gegeven hoeven te worden.
Onze kerk is schijnbaar gesloten. Ik hoorde wel dat Jacqueline van de Kaar er nog weekjes komt zingen. Het publiek wat nu in de kerk aanwezig is, loopt niet weg. Het is dus een opslag voor beelden. Ik ben Koos Gediet en vanwege het stoppen van de kerk heeft mijn vader veel verdriet. En doen we voor Adgeert, de collectant, een benefiet. Maar niet voor Peter Derve, want die blijft in de andere parochies betaald acolyet. En ja, de burgemeester uit Kamer hoort natuurlijk de goede verhalen over mijn werk hier en wil daarom dat ik hetzelfde kom doen in haar gehucht. Ik heb haar vriendelijk de deur gewezen. Ja, daar in Bonenpikkersland hebben sommigen gratis op school gezeten en sommigen voor niks. Maar over burgemeesters gesproken, zie ze hier in stralen. Ik zie hier een vrouw zitten die door het op en neer fietsen naar het gemeentehuis in Rijen heel wat kilo's is verloren. Chapeau voor burgemeester Marion. Dit in tegenstelling tot haar partijgenoot, die ook met fietsen rijdt. Ja. Maar dan op een aanhanger. Kijk, dat de politicus overwicht moet hebben, snap ik. Maar Thomas heeft het wel goed opgepakt. Dat samen zwanger zijn. Ik ben Koos Gediet. Van het CDA en de stikstofcrisis word ik helemaal kierwiet. Marley en Erwin hebben voorlopig genoeg krediet door de verkoop van de Ponderosa. Ik zie Erwin iedere dag glimlachend door het dorp lopen. Cap fun. Maar door al dat gebouw van diezelfde Erwin kreeg ik wel een klacht binnen van Walter Flemmings. Door de nieuwbouw in Den Dries kan zijn achterdeur niet meer open. Kreeg ik ook nog een financieringsaanvraag van de UFO. Daar heb ik qua jongens de kerstbomen geruïneerd. De echte daders willen liever anoniem blijven. Een goede bekende van mij, strafpleiter Guido Derve, die deze jongens gaat begeleiden in hun bureau-haltraject, heeft daarom gevraagd om uiterst voorzichtig om te gaan met het lijstje dat ik hier nu ga voorlezen. Waarop de namen van Wessel Verschuren en Erik Verheijen staan. Ik ben Koos Gediet en kom op voor de Ulico'se bandiet. John Tielemans, alias John Sonneveld. Wie kent hem niet? Tegenwoordig zingt hij over alles wat er ook maar speelt in Ulico'se. Of wat er op Facebook voorbij komt. John maakt het liefst liedjes over mensen die geen reactie kunnen geven op Facebook. Wel enorm leuk voor Sjaak Meeuwis dat hij nu een ware BN'er is. Overal waar je hem ziet moet hij handtekening uitdelen. Op de markt, bij de Bremenpoort. Omdat Sjaak nooit heeft leren schrijven, krijg je een handtekening van zijn hand. Die worden zelden gewassen, dus dat komt goed uit. Als dank kreeg Sjaak van John twee linkse klompen van de uitverkoop van olieslagers. Och Germ, die Sjaak, hij liep al niet zo makkelijk. John is zijn eigen grootste fan. Ik ben benieuwd waar zijn volgende nummer over gaat. Ik heb nog wel wat suggesties. Over juf Els, vandaag is het rood. Of natuurlijk over de moeder van onze special guest, Martin Boeren. Carla Boeren, ik heb hele grote bloemkolen.
Ik ben Koos Gediet, ieder zingt zijn eigen lied en zit nu aan mijn limiet. Houdoe.